Excuus, dan begin ik opnieuw. Hartelijk welkom bij de vaste commissie van Volksgezondheid, Welzijn en Sport. Aan de orde is een technische briefing over de ontwikkeling van het coronavirus. We hebben vandaag een drietal gasten die ik graag van harte welkom heet. Aan mijn rechterzijde de heer Jaap van Dissel. De heer van Dissel is directeur van het Centrum Infectieziektebestrijding van het RIVM. Hartelijk welkom. In de zaal hiernaast is aanwezig mevrouw Kaljouw en zij is voorzitter van de Raad van Bestuur van de Nederlandse Zorgautoriteit en de heer De Gouw, directeur publieke gezondheid van GGD Hollands Midden. Zij kijken mee, dus ook in uw richting zeg ik hartelijk welkom. Uiteraard ook een hartelijk welkom richting de Kamerleden. En dat geldt ook voor de mensen die deze technische briefing op een afstand volgen. Zeer welkom. Ik gaf het al aan, we hebben vandaag drie gasten. De heer Van Dissel zal in zijn presentatie onder andere ingaan op de groepsimmuniteit, de exit-strategie en internationale vergelijkingen. En vervolgens zijn er twee andere sprekers aan de orde. Dat is mevrouw Kaljou, die zal informeren over de opstart van de reguliere zorg, waarbij zij tevens kort zal ingaan op de GGZ. En de heer De Gouw zal spreken over het testbeleid, de bron- en contactonderzoek. De procedure voor de technische briefing is denk ik bij velen van u inmiddels wel bekend, maar voor de goede orde, ik geef zo dadelijk eerst de heer Van Dissel het woord. Hij geeft een presentatie. Vervolgens is het woord aan de Kamerleden om een vraag te stellen. Dan hebben we de tweede ronde, gevolgd door een vragenronde. En u kunt vandaag maximaal 2 vragen stellen. Dus er is vanwege de tijd geen gelegenheid voor een verdiepingsvraag. Dus ik hoop dat we elkaar daar ook aan kunnen houden. De presentaties van onze 3 gasten die staan inmiddels op de website. Dus voor de mensen die thuis meekijken en mee willen lezen, verwijs ik u graag naar de website van de Tweede Kamer. En dan geef ik nu graag het woord aan de heer Van Dissel voor zijn presentatie. Gaat uw gang. Dank u wel. Goedemorgen. Ik wilde vandaag de onderwerpen die u net noemde kort behandelen. Dus zowel even een korte update geven, ingaan op onze exit-strategie, uitstapje naar wat andere landen doen en ook het een en ander over kudde-immuniteit, groepsimmuniteit toelichten. We lopen snel door de, denk ik, nu al bekende dia's heen. U ziet hier het overzicht van bij de GGD gemelde patiënten, opgenomen patiënten en de leeftijdsverdelingen in de verschillende groepen. Nou, het is duidelijk dat er een afname is in de meldingen. U ziet daar een bepaald patroon doorheen lopen. Dat zijn de weekenddagen versus de weekdagen. U ziet dat dat bij de opnames natuurlijk minder geldt. Beide grafieken tonen een belangrijke afname afgelopen weken. Met betrekking tot de leeftijdscohorten rechtsboven van alle gemelde patiënten, man-vrouw verhouding en leeftijdsverhouding. U ziet dat daar duidelijk meer vrouwen zijn. We hebben de vorige keer al even besproken. Dat is de selectie ten gevolge van het testbeleid. En wat zich natuurlijk ook vooral ligt op zorgverleners die vaker jong zijn en vaker vrouw dan man. Dus vandaar dat dat beeld wat vertroebeld wordt door die bias, door het testen. De middelste en de onderste grafiek toont de leeftijdsverdeling van de opgenomen patiënten. Duidelijk ouder dan de gemiddelde gemelde patiënt. En de patiënten die komen te overlijden met een gemiddelde leeftijd zo van 80, 85 jaar. Die zijn nog wat ouder. En daar zie je eigenlijk de man-vrouw verhouding min of meer recht trekken. Op de volgende dia dan de totale aantallen patiënten die gemeld zijn in het Osiris-meldsysteem van de GGD. Ruim 44.000 inmiddels. Zo'n kwart opgenomen in het ziekenhuis. En u ziet in totaal zo'n 5.715 overleden patiënten onder de gemelde patiënten. Dus onder de patiënten waarbij de infectie bevestigd is. Ik kom zo even terug natuurlijk op het totale aantal dat misschien aan COVID moet worden toegeschreven. Dat is één maat hoe de situatie in Nederland is. Andere maat is om te kijken naar de virologische bepalingen. Dus de laboratoriumbepalingen gericht op het aantonen van het virus. U ziet dat er inmiddels zo'n 300.000 bemonsteringen hebben plaatsgevonden. Daarvan was 15% positief over de hele periode. U ziet in de grafiek daaronder het verloop in de tijd. Aanvankelijk nam het percentage dat positief getest werd toe, tot tegen de 30%. U ziet dat het eigenlijk al wekenlang dalende is. Inmiddels is het percentage positieve testen
onder de 5%. En worden nog zo'n 4.000 tot 6.000, 7.000 testen per dag uitgevoerd. En het mogen duidelijk zijn, en dat komt misschien ook straks bij de heer De Gouw aan bod, dat we een hogere capaciteit momenteel hebben dan het aantal dat getest wordt. Maar dat van het aantal dat getest wordt slechts zo'n 5% positief is. Nou, hoe komt dat? Dat kunt u misschien deels de verklaring daarvoor zien aan de rechterzijde. Die geeft van de huisartsenpeilstations weer wat het verloop is van het aantal personen met klachten van de luchtwegen. Dus uit de bevolking gaan personen met luchtwegklachten naar de huisarts. Zo'n 40+ huisartsen documenteren dat en geven dat door en doen ook bemonsteringen onder die patiënten. Dat is ongeveer van zo'n rond 1% van Nederland. En u ziet dat na een aanvankelijke toename er een afname is van het aantal meldingen bij de huisarts, van het aantal patiënten wat naar de huisarts gaat. En u ziet ook dat we sedert januari, ook deels dus retrospectief, hebben bepaald in hoeveel bemonsteringen het coronavirus werd gevonden. Dat zijn die donkerrode balkjes die er bovenop liggen. Nou, u ziet eigenlijk pas na de periode dat ook de eerste patiënt was gemeld, we patiënten aantroffen binnen het niveau huisartsenpeilstations die coronavirus hadden. U ziet dat op de onderste grafiek als percentage van het aantal bemonsteringen weergegeven. Dat loopt op. En u ziet dat dat ook al een geruime tijd aan het teruglopen is. Dus de indruk is dat de druk door het coronavirusinfectie, en dat zien we ook terug natuurlijk aan de ziekenhuisopnames, momenteel aan het afnemen is. En dat vertaalt zich in het aantal patiënten dat naar de huisarts gaat. Aantal patiënten daarvan waar we corona aantonen en het aantal patiënten waar bemonsteringen plaatsvinden en waar we zien dat de bemonsteringen absoluut gezien afnemen, maar ook het percentage positief neemt af. Allemaal passende bij een uitbraak die aan het afnemen is. Op de volgende slide de verdelingen over Nederland. Daar gaan we even uit van de opgenomen patiënten. Dus dat is de selectie van wat meer ziekere patiënten. Nou, het beeld bekend denk ik, vooral Brabant, Limburg, delen in Overijssel en Zuid-Holland getroffen. Vertaalt zich naar de grafieken aan de rechterzijde die het aantal per provincie weergeven. En u ziet eigenlijk in alle provincies, en dan gaat het hier om, dat er een sterke afname is van het aantal patiënten, waar dat natuurlijk aanvankelijk toenam. Als je die aantallen uitzet in een soort wat wij dan noemen hittemap, waarbij de intensiteit van de kleur de mate van infecties weergeeft, dan ziet u tussen 2 en 5 maart, en dit zijn steeds geclusterd over 2 weken, het aantal infecties geprojecteerd op de gemeentes in Nederland, ziet u de toename. 16 tot 29 maart zit je in een hoge fase en daarna ziet u het eigenlijk afnemen. Ook hier ziet u het verschil tussen de verschillende regio's in Nederland terug, met name in Brabant en Limburg. En als u naar de meest rechtse grafiek kijkt, die de afgelopen 2 weken ongeveer beslaat, dan ziet u eigenlijk dat de verschillen in Nederland zo goed als gemarginaliseerd zijn. Zij het natuurlijk dat er nog steeds pockets zijn met meer infectieactiviteit dan andere regio's. En bijvoorbeeld de noordelijke provincies, maar ook Noord-Holland, ziet u dat daar eigenlijk geen ziekenhuisopnames door COVID-19 meer zijn. Nou, de totale grafiek ziet u dan rechtsboven geprojecteerd, ziekenhuisopnames en IC-opnames. En bij beide zien we de afgelopen weken natuurlijk een afname van nieuwe patiënten. Als we het projecteren op een andere wijze, namelijk deels modelmatig en in de modeluitkomsten opgenomen de actuele cijfers, en die zijn aangegeven met de dots, met de harde stippen, dan ziet u in het blauwe gebied, blauw-turquoise gebied, het verloop van de aantal patiënten op de IC's, het aantal opnames op de IC's moet ik zeggen, en rechts de totaal bezette bedden op de IC's. Nou, u heeft de piek, die correleerde met de piek die u net zag, daarna eigenlijk afname. Afname die momenteel nog steeds doorloopt. We hebben nu nog zo'n, nog enkele patiënten die worden opgenomen op de IC, maar het is natuurlijk een fractie van wat het rond eind maart, begin april was. En dat vertaalt zich ook naar een afname van het totale aantal IC-bezetting. En die afname die loopt natuurlijk altijd achter, omdat er altijd patiënten zijn die nog langdurig beademd worden. En het aantal nieuwe patiënten, zoals gezegd, is momenteel zo tegen de 5 per dag.
en afnemende. En we verwachten, zoals u ziet, inclusief de doorrekening van de maatregelen die op 11 mei al getroffen waren, dat het aantal patiënten nog verder afneemt. Nou, dan de situatie in de verpleeghuizen geüpdate. Daar hebben we een toename gezien tot ongeveer 30-40% van de verpleeghuizen die tenminste één geval van COVID-19 hadden. U ziet dat dat de afgelopen weken ook belangrijk is afgenomen natuurlijk. Het is nog steeds niet helemaal dat er geen nieuwe verpleeghuizen bij komen, maar u ziet dat de belangrijkste belangrijkste host is natuurlijk aan het begin geweest. Dat vertaalt zich ook naar het aantal cliënten dat positief getest wordt in de verpleeghuizen. Vaak is dat natuurlijk eerst één persoon en vervolgens zijn het meerdere personen op die afdeling. En tenslotte ziet u meest rechts en houden de rekening mee dat de y-as wisselt wat betreft aantallen. Ziet u dat het aantal overlijdens in de verpleeghuizen ook aan het afnemen is. Dan even met betrekking tot het totaal aantal personen dat is komen te overlijden door COVID-19. Nou, dat weten we natuurlijk niet absoluut zeker voor de duidelijkheid. We kunnen kijken onder de bevestigde patiënten hoeveel daarvan overleden zijn. En u ziet dat dat zo'n 5700 zijn. Dat zijn dan de patiënten die getest zijn en in het beloop zijn komen te overlijden. Aan de rechterzijde ziet u de totale sterfte die bij het CBS wordt gerapporteerd. Dat is natuurlijk eigenlijk een complete sterfte. Er zit een hele kleine fractie in die achterloopt. Maar over het algemeen is dat zijn dat goede actuele sterftegetallen. En u ziet dat in de COVID-tijd, dus de afgelopen 9 weken, er zo'n oversterfte was van ronduit 9000 personen. Het is een vrij steile piek die inmiddels weer daalt naar het gele gebied wat schommelt. En dat is eigenlijk de achtergrond overlijdens in Nederland. En u ziet even ter vergelijking de sterfte door het intensieve griepseizoen van 2 jaar terug. Dat was qua aantallen ongeveer gelijk, maar u ziet dat de piek natuurlijk wel een ander karakter heeft. Het is breder. Het aantal weken dat het seizoen speelde was ook het dubbele van het periode tot nu toe met de COVID-infecties. En natuurlijk een belangrijk verschil om ook mee te nemen tussen beide uitbraken is dat tijdens de griepseizoen natuurlijk ook opnames op de IC zijn, maar natuurlijk lang niet zoveel als de afgelopen periode ten gevolge waarschijnlijk van COVID. Deze piek, voor de duidelijkheid, kan nog deels gekleurd zijn natuurlijk door andere infecties die een rol hebben gespeeld. We weten dat er ook nog influenza-activiteit bijvoorbeeld was in die periode. En dat zal de toekomst en verder onderzoek nader moeten duiden hoeveel hiervan nou inderdaad aan COVID is toe te schrijven. Dan hier nog even een grafiek die ik eerder heb geprojecteerd en waar ik helaas een fout in had gemaakt. En die wil ik hierbij herstellen. U ziet hier een grafiek van de Johns Hopkins website die zeer actueel bijhoudt het aantal gemelde patiënten, de verdeling over de verschillende landen en ook de sterfte, waarbij ze ook vergelijkingen maken met andere landen. Nou, de grafiek rechtsboven, die kunt u zich misschien herinneren, die heb ik hier vaker laten zien. Alleen was foutief aangegeven dat er niet alleen met die dichte rondjes sprake was van Europese landen, maar dat kunt u aan de linkerzijde zien, het in feite de landen betrof met initieel de hoogste sterfte. Nou, daar bevindt Nederland, zoals u ziet, zich tussenin. Dus daar was een fout gemaakt die me hiermee hoopt te herstellen. Maar wat deze grafiek toont is eigenlijk genormaliseerd op aantal bevolking en op per 100.000 van die bevolking. De sterfte ten gevolge van bevestigde COVID en geeft een indruk van de verdeling over de verschillende landen. Er zijn natuurlijk een heleboel caveats, zoals dat heet. Dus dingen die maken dat deze grafiek niet eenduidig is te interpreteren. Want u kunt zich voorstellen dat het aantal testen maakt uit voor het percentage dat komt te overlijden. Er kunnen verschillen zijn tussen landen in demografie. Bijvoorbeeld een land met een relatief jonge bevolking en een vergrijsde bevolking. Nou, dat soort factoren speelt er allemaal doorheen en is daar niet extra in meegenomen. Maar waar dit wel voor corrigeert is de aantallen bevolking. En in die zin vond ik het zelf wel een informatieve grafiek. Nou, we komen in Nederland dan uit op 12,9%. Maar ik wil u toch ook een schatting nog meegeven op grond van eerder onderzoek wat ik hier ook heb getoond. En dat is het zogenaamde sero-immuniteitsonderzoek. Zowel Sanquin heeft bij bloeddonoren en plasmadonoren nagegaan hoeveel van die personen
positief reageerden in antistoftesten op het coronavirus. Nou, dat was zo tegen de 3%. We hebben het ook in het zogenaamde Pinter-onderzoek binnen het RIVM herhaald. Dat is een onderzoek wat steeksproefgewijs uit Nederland bemonsteringen trekt. En daar hebben we ook bepaald wat het percentage personen is dat antistoffen had. En dan kwamen we op ongeveer 4% uit. Nou, als je dat terugrekent naar de Nederlandse bevolking, dan kom je zo tussen de 600.000 en 700.000 personen uit. En dat is dan de groep die in ieder geval in aanraking is geweest met het virus. Ook daar kan je dan bijvoorbeeld de totale overlijdens op berekenen. En dan kom je zo momenteel net boven de 1%. Dit is blijft natuurlijk ook een schatting, dat wil ik benadrukken. Maar het geeft een indruk wat de invloed is van testbeleid op de percentages die je terugkrijgt. En uiteindelijk is die 1% natuurlijk meer bij waarschijnlijk wat er gebeurd is dan die 12,9%. Een verduidelijkende vraag van mevrouw Agema, als mag. Ja, dank u wel, voorzitter. Die plaatsing van Nederland met die 12,9%, is dat gebaseerd op die 5.715 overlijdens of op die 9.000 die we daadwerkelijk... 5, op de 5. Dus dan zouden we ergens anders staan, Nou ja, als kijk, we meer hadden getest. De heer Van Dissel. Kijk, als je meer test en je gaat ervan uit dat niet afhankelijk van de testen de personen overlijden, wat niet aannemelijk is, dan gaat het percentage uiteraard omlaag. Dank u wel. En als je bij spreken het tegenovergestelde zou doen, alleen maar hele zieke testen, dan vind je natuurlijk een veel hoger percentage overlijdens. Dus dat is wat dat bepaalt. Dan naar de indicatoren die we volgen en ook even een beeld van hoe dat in de rest van Europa was. Nou, dit toont een aantal dingen. Waar we regelmatig over rapporteren is dat zogenaamde reproductiegetal. Het aantal zieken ten gevolge van 1 besmette persoon. En als dat bijvoorbeeld 2 is, zal elke zieke persoon 2 nieuwe zieke personen veroorzaken en besmetten. En die krijgen dan de infectie. Dus een hoog getal betekent dat de infectie zich verspreidt. Een laag getal betekent dat de infectie zich uitdooft. En als het rond de 1 is, is de totale hoeveelheid geïnfecteerden stabiel. Nou, dat getal dat hangt uiteraard af, om even aan de linkerzijde te beginnen, hangt af van hoe men zich houdt ook aan de verschillende maatregelen die gesuggereerd zijn. Dus, zoals vermijd drukte, aanvankelijk blijf thuis, werk thuis. Nou, dat ziet u vertaald in de getallen van de Google Mobility Report. Dat heeft altijd een zekere vertraging voordat dat gerapporteerd wordt. U ziet de laatste getallen zijn hier van de eerste week van mei gerapporteerd. Maar dit geeft eigenlijk een redelijk constant beeld waarbij de bevolking, en dit is natuurlijk ook daar een bepaalde steekproef van, inderdaad gehoor geeft aan de verschillende maatregelen die gesuggereerd zijn. Nou, dat vertaalt zich uiteindelijk naar een reproductiegetal dat bij tussen de 2 en de 3 begon en op grond van de maatregelen gedaald is onder de 1 en sindsdien eigenlijk een beetje wiebelt tussen de, laten we zeggen, 0,7 en 1,0. Dat zijn getallen die we berekenen op grond van de ziekenhuisopnames. Dat is een relatief robuuste parameter natuurlijk. Van de ziekenhuisopnames wordt nagegaan wat de eerste ziektedag was. Dat ziet u in de rode lijn rechtsboven. En die rode lijn kunnen we vertalen naar een reproductiegetal. En dat ziet u aan de onderzijde. Naarmate we korter terugkijken, dus bijvoorbeeld in de laatste week, weten we dat de getallen vaak nog wat gecorrigeerd worden. Dat komt gewoon omdat er een narapportage is. En dat betekent dat over de laatste periode, en voor het reproductiegetal betreft dat dan ongeveer de afgelopen 10, 14 dagen, we onzekerheid hebben. En dat ziet u vanwege de toename van de onzekerheidsinterval en ook het niet doorgetrokken zijn van de gemiddelde reproductiegetal. Dus ja. Hoe kan je nou een negatief reproductiecijfer hebben? Een verduidelijkende vraag. We hebben ik zie geen negatief reproductiegetal. Denemarken? Het gaat tot 0, hè? Denemarken? Nee, u bent mij voor, dus ik moet het misschien eerst uitleggen. Ja, de heer Van Dissel. Wat wij graag wilden tonen hier zijn de reproductiegetallen van andere landen. Die zijn er niet, helaas. We hebben niet alle gegevens zoals Nederland die rapporteert, doen alle landen het. Dus wat we gedaan hebben om u een indruk te geven is, we hebben hier weergegeven voor de verschillende landen ten opzichte van de piek in Nederland, waar de piek in die landen lag. Ja, want u kunt zich voorstellen, als je eenmaal over de piek bent, heb je eigenlijk een R die onder de
door de 1 gaat. Dus u ziet hier dat Denemarken ons pakweg 2 dagen daarop voor was. Frankrijk ongeveer gelijk, een ruwe maat, ruwe schatting, maar desalniettemin. En u ziet dat België, Duitsland iets later dan Nederland waren. Engeland loopt daar achterop. Dat is natuurlijk ook wel het beeld wat uit de media ontstaat. En Zweden heeft eigenlijk nog niet echt een piek. Daar zien we het nog steeds wat heen en weer gaan. Maar het is in ieder geval tenminste 14 dagen na Nederland. Maar misschien dat dat daar nog verder toeneemt zelfs. Dus dit was even om enige vergelijking met het buitenland te schetsen. En dit gaat dus om de piek en niet om de R0. Want die kan natuurlijk helemaal gelijk niet onder de 0 komen. Dan wat over de exit-strategie. Nou, u heeft het stappenplan natuurlijk van het kabinet kunnen vernemen. Dat gaat uit dat we bepaalde basisregels hanteren en dat er stapsgewijs versoepelingen mogelijk zijn. Ik wil niet in detail dat stappenplan hier doornemen, want dat gebeurt op andere gelegenheden en andere plaatsen. Maar ik wil u wel meegeven dat er een bepaalde filosofie achter dat stappenplan zit. Eigenlijk is de filosofie van alles dat je het aantal contacten wat risico geeft wil beperken. Nou, hoe doe je dat? Dat doe je door een versoepeling te maken van individu naar groep en vervolgens van groep naar groep. Waarbij natuurlijk de kans op eventuele risicocontacten toeneemt. Dat mogen duidelijk zijn, maar dat kan je dan observeren. Dus je begint voorzichtig en dan ga je van individu naar groep en groep naar groep. Dat neemt dan toe. Nou, hetzelfde geldt voor dat van buiten naar binnen gegaan wordt. Buiten, weten we, geeft veel minder risico op besmettingen dan binnen. Dat komt gewoon door de verwaaiing. En dat zit ook in deze routekaart. Ten slotte zit er ook een component in van lokaal naar regionaal naar nationaal. En u kunt zich voorstellen dat met name de impact van de eventuele nieuwe uitbraakjes beïnvloedt. En tenslotte zit er, maar dat heeft niet zozeer een filosofie vanuit de infectieziektebestrijding ook nog in dat van noodzakelijke dingen wordt vrijgelaten naar meer recreatieve dingen. En dat is natuurlijk een politiek besluit. Nou, dit is de algemene achtergrond. Als je dan kijkt hoe de situatie is in andere Europese landen, en ik heb daar gedetailleerde schema's voor als u dat zou willen, maar dat kan ik niet projecteren, want dan krijg je al die individuele dingen uitgezet. Maar eigenlijk komt het natuurlijk op neer dat alle Europese landen aan het versoepelen zijn en dat ze allemaal gebruik maken van een gefaseerde aanpak, waarbij er een bepaalde periode wordt gerespecteerd om te kijken wat het effect van de versoepeling is. En zoveel mogelijk proberen een zekere safety margin dus in te bouwen, de mogelijkheid om op de rem te drukken mocht het toch fout gaan. Aan de andere kant kan je op dit moment vaststellen dat het nog te vroeg is om versoepelingen die bijvoorbeeld hebben plaatsgevonden in Denemarken, in Noorwegen en ook in de landen om ons heen, om die al goed te kunnen duiden, want daar is het eigenlijk domweg nog tekort voor. Je kan wel bijvoorbeeld in Denemarken zien dat het openen van de scholen eigenlijk geen belangrijke effecten heeft gehad. En daar putten wij natuurlijk ook moed uit. En zo kijk je natuurlijk ook naar de verschillende maatregelen in andere landen. Nou, tegelijkertijd, het is dus nog te vroeg om dat echt te duiden. De situatie is natuurlijk nog relatief stabiel. Tegelijkertijd zie je dat alle landen ook rekening houden dat ze eventueel maatregelen weer moeten aanscherpen. En dat je als het ware een route terug zou kunnen bewandelen. En daar kom ik zo nog op terug wat daarvoor, althans in Nederland, wordt opgezet en wat we nodig achten. Nou, de aanpak in Denemarken die lijkt eigenlijk relatief dicht bij de aanpak in Nederland te liggen. Er zitten wel wat detailpunten. Bijvoorbeeld in Nederland, heeft u gisteren kunnen horen, gaan we nou naar 30 als eenheid. In Denemarken is dat nog 10 en gaan ze pas in een later stadium, namelijk over enkele weken over, maar niet naar 30, maar dan weer naar 50. Dus zo zijn er verschillen tussen de landen, maar eigenlijk zijn die niet geweldig groot en kiest iedereen toch voor eenzelfde aanpak min of meer. In Denemarken is het ook zo dat sportscholen, het nachtleven en discotheken eigenlijk als laatste worden vrijgegeven. Iets wat ook in de Nederlandse routekaart zo is opgenomen vooralsnog. Nou, wat betreft het mondkapjesbeleid, daar hebben we het al vaak over gehad. Maar ook daar zie je dat de meeste landen eigenlijk een beleid voeren conform wat er in Nederland besloten is. Het gebruik van niet-medische mondkapjes in het openbaar vervoer bijvoorbeeld. Sommige landen ook in
omstandigheden, supermarkts waar 1,5 meter niet kan worden gerespecteerd. Want dat is eigenlijk, die 1,5 meter is natuurlijk een basismaatregel die je overal ziet terugkomen. Dus grosso modo zien we eigenlijk niet zo heel veel verschillen tussen de verschillende landen. Iedereen probeert het gefaseerd te doen. En verder zie je ook dat we allemaal ongeveer dezelfde periode bezig zijn om deze versoepelingen door te voeren. Dan komt natuurlijk wel de vraag van, oké, als je rekening houdt met mogelijke aanscherping, hoe stuur je nou eigenlijk? En dat sturen, dat is wel een ingewikkeld proces. Driving by the rear mirror heet dat dan. Maar wat we in feite proberen te doen, we hebben een vooruit en die is helemaal beslagen. En we kijken in de achteruitkijkspiegel en we proberen onze koers af te leiden aan de manier waarop de persoon achter ons stuurt. En dat is natuurlijk een ingewikkelde manier om je weg vooruit te vinden. Maar dat is wel een beetje wat de situatie is. En daar willen we natuurlijk veranderingen brengen. We willen het zekeren. En daar kom ik zo op terug wat we daaraan kunnen doen. Maar de reden dat dit zo is dat we dat reproductiegetal natuurlijk als een belangrijk getal zien om ons te sturen. En tegelijkertijd realiseren dat daar een belangrijke periode is, een delay, een vertraging, voordat we die met juistheid kunnen bepalen. Dus hoe is de cyclus? Nog even de piramide van infecties, waarbij een deel zich onder de medische radar, dat is dan die stippellijn, afspeelt, wat het ook weer ingewikkeld maakt. En eigenlijk in de ogen van veel experts ook onmogelijk om zo'n infectie dan helemaal kwijt te raken. Wat betreft de infecties die je oppikt, weten we dat het ongeveer 5 dagen duurt tussen besmetting, infectie krijgen en het krijgen van klachten. Dan duurt het ongeveer een week voordat die klachten gemiddeld bij de huisarts komen. En nog een week later voordat ze bij het ziekenhuis komen. En ziekenhuisopnames, zoals ik u net heb laten zien, zijn eigenlijk de belangrijkste mogelijkheid om die R te bepalen. Maar die R die had dan natuurlijk doet een uitspraak over de infectie die ruim 2 weken terug heeft plaatsgevonden. En dat is dat effect van de achteruitkijkspiegel. Ziekenhuisopnames leiden tot IC-opnames, maar daarnaast zien we dat dat eigenlijk een heterogeen beeld is, want sommige patiënten krijgen blijkbaar snel een toename van de ernst van de klachten en komen dan, en dat is de gemiddelde periode, na zo'n 9 dagen op de IC terecht, al dan niet na nog een korte ziekenhuisopname. Dus vandaar dat ziekenhuisopnames als vast punt geschikt is om te gebruiken om zo'n reproductiegetal te bepalen. Maar, en dat is... die metafoor is natuurlijk ook gebruikt. Het is een beetje sturen terwijl je in de achteruitkijkspiegel kijkt. Dus wat kunnen we dan doen? Nou, allereerst is het van belang om vast te stellen wat de doelen zijn van je beleid. En die neem ik over zoals de politiek die heeft vastgesteld. Het gaat om beschermen van kwetsbaren. Het intact houden van kwalitatief goede ziekenhuiszorg. Zowel wat betreft COVID-opnames, maar natuurlijk ook nadrukkelijk wat betreft de overige zorg. En het is zicht en inzicht houden op en inzicht krijgen in het gedrag van het virus en de verspreiding daarvan. En daar moeten we een aantal systemen voor optuigen. En die zijn inmiddels gelukkig zo goed als klaar of al functionerende. Want wat we in wezen hebben is het model wat u dan rechtsboven ziet geschetst. We hebben een piek van infecties gehad. En ik denk... dat eigenlijk niemand weet waar het precies naartoe gaat. Gaan we bijna naar 0? Eindigen we op een zekere endemiciteit? Dat zou je wel verwachten op grond van die hele brede basis van de piramide. Dat je gewoon niet alle infecties in beeld krijgt. Dat is natuurlijk ook wat we nu zien gebeuren in Singapore, wat we zien gebeuren in Zuid-Korea. Landen die eerst dachten er van af te zijn en dan blijkt er toch nog een veenbrand te woeden. Soms in gemarginaliseerde groepen binnen de samenleving die ertoe leiden dat de infectie dan weer terugkomt. Ik denk dat voor Nederland is de situatie kijken in de kristallen bol. Maar we willen het natuurlijk zo, en daar kom ik zo op terug, beheersbaar en laag mogelijk te houden. Nou, wat kunnen we dan doen om niet steeds naar die R0 te hoeven kijken, maar zoveel mogelijk eerder geïnformeerd te zijn? Nou, daar zijn een aantal systemen voor opgezet en die kan je eigenlijk onderscheiden in een early warning systeem en een surveillance systeem. Bij het early warning systeem kijk je in wezen naar parameters, naar karakteristieken van wat de bevolking doet met betrekking tot gedrag. En dat gedrag heeft invloed op het aantal contacten wat die bevolking heeft. Dus om u een voorbeeld te geven, we doen, dat heb ik eerder geïllustreerd hier, ik dacht de afgelopen keer, het gedragsonderzoek samen met de GGD. 60.000 Nederlanders worden bevraagd op hun gedrag.
Hoe goed houdt u zich aan het niet handen schudden, aan het vaak uw handen wassen, aan het op 1,5 meter lopen? Waar geeft het problemen? Nou, dat soort onderzoek geeft ons indicaties waar de kwetsbare plekken zitten. Dan heb je de nalevingsmonitor. Dat is eigenlijk een verzameling van observaties, vaak bij door het lokale gezag, die dan ingrijpen, bijvoorbeeld als een winkelstraat te druk wordt. En u kunt zich voorstellen, als we daar een database van bouwen, wanneer dat gebeurt, en je ziet later in zo'n stad, gerelateerd dan aan zo'n winkelstraat en het zijn daarvan uitbraken, dan leren we over de situaties waar we kwetsbaar zijn. Een andere is dat we kijken of we verplaatsingsgegevens van de telefoon kunnen gaan monitoren. Dat kan volledig AVG-proof, zoals dat dan heet. Het gaat er niet om dat we individuen volgen. Het gaat erom dat we in steden kijken hoeveel telefoons uit andere steden op dat moment aanwezig zijn. Hoeft niet gekoppeld te worden aan personen, nogmaals. Het is gewoon een maat van verplaatsing. En die maat kunnen we natuurlijk prospectief, dus naar de toekomst gebruiken, maar we kunnen ook ermee terugkijken en kijken of we afgelopen veranderingen die we hebben gezien in de R0 en in ziekenhuisopnames daar alsnog aan kunnen correleren. Kunnen zien hoe goed dat voorspellend zou kunnen zijn, zodat we het ook weer kunnen gebruiken naar voorspellingen wat betreft de toekomst. Nou, dat zijn een aantal early warning systemen die zich dus met name richten op het vaststellen van risicogebeurtenissen die zich dan vertalen naar meer infecties. Dan hebben we ook een surveillance systeem waarmee we infecties zelf oppakken. Dat kan zijn heel vroeg, bijvoorbeeld infectieziekteradar. Ik zal het u zo, of infectieradar heet dat officieel, is een website die de RIVM bijhoudt, waar men eens per week kan opgeven of er klachten zijn. Ik zal u dat zo laten zien. Maar u kunt zich voorstellen, als een belangrijk deel van Nederland dat zou doen, dan krijg je eigenlijk heel vroeg een indruk van klachten. En als we dan weer even hier terugkijken, dan hebben we dus risicovolle momenten in beeld met die early warning. En we hebben met vroege surveillance krijgen we die klachten in beeld. En dan zit je natuurlijk veel eerder op de infectie dan wanneer je helemaal moet wachten tot ziekenhuisopnames. Sorry. Nou, dat is één. We doen rioolwatersurveillance. Je kunt zeggen, dan krijg je dus als het ware van een dorp of van een stad een indruk van de infectiedruk. Want zo vertaalt zich dat inderdaad ongeveer. Er is een surveillance al gaande van zorgmedewerkers. Die worden laagdrempelig getest. En we weten dat die de infectie vaak in de bevolking, dus niet zozeer in het ziekenhuis als wel buiten het ziekenhuis, opdoen. Dus dat is ook een proximaat voor infectiedruk. We hebben de NIVAL huisartsenpeilstations al benoemd. Die gaan we verdubbelen de komende periode, zodat we beter geïnformeerd zijn en eerder geïnformeerd worden of er weer toenames zijn, met name ook regionaal. En we hebben natuurlijk het systeem via de GGD. En het systeem via die GGD, en daar zal de heer De Gouw denk ik zo op terugkomen, berust natuurlijk met name op het drempelloos gaan testen van personen met klachten in die teststraten. En dat geeft natuurlijk eigenlijk een hele snelle indruk als men daar met weinig klachten al naartoe gaat, hoeveel infecties er onder de bevolking spelen. Allemaal systemen dus om zicht te krijgen, inzicht te krijgen in het gedrag van het virus en ook inzicht te krijgen in de risicovolle gebeurtenissen. Om daar dan natuurlijk vervolgens wellicht door nieuwe maatregelen maatwerk op te kunnen doen, zonder dat je de rem hoeft in te drukken voor heel Nederland. Nou, dan zijn er altijd nog specifieke maatregelen voor de IC's en voor verpleeghuizen. En ik wil u even meenemen hoe je, daar kom ik dan zo op terug, hoe je kan nadenken waar we ons dan op moeten voorbereiden of niet. Hier nog even infectieradar. Nogmaals een systeem om vroeg klachten in beeld te krijgen. En als voldoende personen meedoen aan dit systeem, dan krijgen we een goede indruk van wat de klachten zijn in Nederland met betrekking tot luchtweginfecties. Ook weer als vroegteken van mogelijke verheffingen. En op die wijze kunnen we dan natuurlijk ook tijdiger gaan ingrijpen. Nou, hoe komen we nou tot de juiste scenario's met betrekking tot de IC? En dit is even een complex plaatje en ik wil u er rustig mee doorheen nemen. U moet ook de getallen die u ziet niet absoluut gaan interpreteren of u mag ze narekenen, maar ik zou het niet doen. Dit is indicatief. Maar wat wil ik hier weergeven? Allereerst neem ik u mee naar rechtsonder. Daar zit u de RT aangegeven. En uitgaande van een situatie waarin de
de aantal patiënten op de IC stabiel is, levert dat een RT van, laten we zeggen, 1 op. En u ziet op de grafiek erboven 210, even als voorbeeld aangegeven, wat heel stabiel is. Tot de tijdstip 0 zit het gewoon op 210. In de praktijk zal het natuurlijk een beetje schommelen, maar het gaat u even voor de illustratie. Nou, ik heb u net aangegeven dat we die RT kunnen bepalen met ongeveer 2 weken terugkijksysteem. Dat wil zeggen dat zich wat kan voordoen onder de bevolking, terwijl wij nog steeds geen verandering zien. Namelijk, het blijft 210. Nou, wat ik hier als het ware laat zien is wat gebeurt er nou als die RT toeneemt. Dan blijft hij dus een tijdje verhoogd. En plotseling zie je dan vanaf tijdstip 0 een toename van het aantal nieuwe IC-opnames. En hoeveel IC-opnames u dan vervolgens kan verwachten, dat ziet u weergegeven in die slingerende toenemende grafieken. Die corresponderen met de verschillende reproductiegetallen die ernaast staan. Dus om een voorbeeld te noemen, als van een reproductiegetal van 1, waarbij dus de influx, het aantal patiënten wat wordt opgenomen stabiel is, het reproductiegetal plotseling naar 2 gaat. En dat gebeurt dus allemaal even onder de aanname dat we het dan niet zien. Dan kan je vanaf het moment dat je plotseling ziet dat de IC gaat toenemen, toch nog verwachten dat ook al druk je op de rem, en dat is dat pijltje omlaag, en dan ziet u zo trapsgewijs die RT weer omlaag gaan. Ook al heb je dan adequaat op de rem gedrukt, moet je toch altijd nog 2000 nieuwe IC-patiënten accommoderen. En dat is natuurlijk een geweldig aantal. Dus als je dan denkt, en dit gebeurt allemaal zonder, want die periode van 2 weken en dat representeert 3 infectiecycli, dus dat is dat -3 tot 0, dat gebeurt terwijl je nog geen veranderingen ziet op de IC. Dus dit geeft aan hoe complex het is om via die achteruitkijkspiegel bijvoorbeeld voorspellingen te doen met betrekking tot de IC-bedden over enige tijd. Nou, dan ziet u aan de linkerzijde hoe je die aantallen kan vertalen naar nieuwe opnames. 10 IC-opnames per dag bij een lichtduur van ongeveer 3 weken betekent een stabiel getal van 210. Want dat is 10 keer 7 keer 3 is 210. Nou, dat verhoudt zich weer tot ziekenhuisopnames ongeveer als 1 op 4. Dus dat zijn 40 ziekenhuisopnames per dag. En we weten dat ongeveer 0,3% van de personen met een infectie uiteindelijk op de IC komen. Dus op die manier kan je eigenlijk ook wat wij dan noemen de incidentie, het aantal gevallen onder de bevolking per dag uitrekenen. Nou, dit is gewoon een rekenvoorbeeld, neem het niet te letterlijk, maar je kunt zich voorstellen dat wij hierop modelleren en op die manier kunnen vaststellen wat de buffercapaciteit op de IC moet zijn om eventuele veranderingen op te vangen. Nou is dit een vrij droge berekening. We kunnen dat ook wat meer dynamisch simuleren, want je kunt zich voorstellen, er komen mensen op de IC, sommigen komen misschien snel te overlijden, anderen liggen er een langere periode. Dat is in die vorige grafiek allemaal niet meegenomen. Maar dit is een voorbeeld waar dat dan wel is gemodelleerd met de huidige kennis met betrekking tot opnametijd. Nou, opnieuw ziet u een stabiel beeld van rond 200. U ziet weer dat er blijkbaar in dit geval een RT-stijging van 1 tot 1,5 is opgetreden. Die duurt enige tijd, dan ziet u dat die lijn begint op te lopen. Dat wordt natuurlijk opgemerkt. Op dat moment, als het een bepaalde drempel bereikt, kan je gaan voorspellen dat er nog een hele hoos gevallen achteraan komt. Dan wordt er op de rem gedrukt, dus dat stukje rood in de blauwe lijn is de periode dat het verhoogd is tot 1,5. Maar dan zie je dat ondanks het feit dat je het daarna weer snel terugbrengt naar in dit rekenmodel naar 0,9, je natuurlijk toch nog weer eenzelfde aantal IC-opnames kan verwachten als we de afgelopen periode hebben gezien. En dit is, voor de duidelijkheid, uitgaande van 200 per dag en gedurende 2 weken een R-stijging tot 1,5. En dat is allemaal niet zo hoog als we bedenken dat de R-stijging in Brabant tussen de 2 en 2,5 zat. Dus dit geeft gewoon aan, althans voor ons, ik hoop dat het overkomt, maar dat het systeem kwetsbaar is en dat je noodzaak hebt om zo vroeg mogelijk op die monitoring van de infecties moet gaan zitten, terwijl je tegelijkertijd natuurlijk rekening houdt dat je soms met een onverwachte gebeurtenis geconfronteerd wordt, die maakt dat ook al reageer je op het moment dat je een toename ziet van IC-opnames, je altijd nog die hoos van 2 weken achterloopt en 2 weken plus ongeveer 1 periode van generatietijd van zo'n 5 dagen om op de rem te drukken. Het betekent 4 generaties van het virus en dat is dus voldoende
om dit soort aantallen weer te maken. Een aantal vergelijkbaar met wat we net achter de rug hebben en liever niet naar terug willen. Mag ik een verhelderende vraag stellen? Tuurlijk. Zit in deze modellering ook de signaalwaarde die we ook hopen te hebben over het aantal positief geteste patiënten? Want dat verandert natuurlijk de modellering ten opzichte van hoe we hem eerder hebben gedaan. Dank u wel, de heer Van Dissel. Nee, dat zit hier nadrukkelijk niet in. Hè. Wat ik hier wil laten zien is... Oh, we moesten even... Moment, ja, dit is de aanvangsbel voor de plenaire zaal en deze bel duurt 1 minuut. Dus ik stel voor om even het antwoord vast te houden. De heer Van Dissel, gaat u gang. U vroeg of alle systemen die we aan het opzetten zijn hierin mee zijn genomen. Het antwoord is nee, hè, want deels moeten die natuurlijk nog worden geëffectueerd. Maar dit geeft hopelijk wel de noodzaak aan om dat te doen. Ja. En dat is waarom we daar ook aan werken. Hè, want je ziet dat met 2 weken terug in de achteruitkijkspiegel kijken je toch tegen onverwachte verrassingen aan kan lopen die je eigenlijk niet wilt tegenkomen. Nou, dit is hetzelfde, maar dan nog even in tabel weergegeven. Hè. En domweg bedoeld opnieuw voor ons als indicatief rekenvoorbeeld. Het gaat niet om de letterlijke getallen hier wat mij betreft. Op wat voor aantal IC-bedden je ongeveer moet rekenen. Hè, en waar je ook eventueel op moet voorbereiden met betrekking tot het weer kunnen laten toenemen van de IC. En u weet ook dat er gesprekken gaande zijn om na te gaan wat dan het gewenste aantal IC-bedden is. Voorzitter, mag ik een verhelderende vraag stellen? Verduidelijkende vragen. Ik wil ze wel proberen te beperken. Dus u bent de laatste voor een verduidelijke vraag, want anders komen we uit de tijd. Gaat u gang, kort. Heel kort. Ik heb de heer Van Dissel een aantal keren op de remtrappen horen zeggen. Maar wat is op de remtrappen? Ja, is dat het terugdraaien van maatregelen, et De cetera? heer Van Dissel. Dat is misschien ook een vraag voor straks, hè, maar op de remtrappen betekent dat je probeert natuurlijk een diagnose te stellen. Hè, wat is er aan de hand? En dat kan lokaal iets zijn. En dan probeer je daar natuurlijk op in te grijpen. Als zoiets blijkt dat het heel generaal is, vandaar dat we al die andere surveillance en early warning systemen nodig hebben, dan betekent het gewoon, dat kan je ook als voorbeeld nemen, stel dat Nederland zich niet meer houdt aan de 1,5 meter, dan gaat dat natuurlijk een effect hebben over heel Nederland. Maar je kan je ook voorstellen dat er toch iets lokaals plaatsvindt, waar dan verspreiding plaatsvindt en dat dat de reden is van zo'n toename. En dat je dan lokaal natuurlijk kijkt wat is er gebeurd zonder dat je meteen maatregelen neemt voor de rest van Nederland. Dus het zal echt afhangen van de duiding van de toename. En dit zijn ook voorbeelden, hè, want of het nou heel waarschijnlijk is dat in heel Nederland het naar 1,5 gaat, ik denk het niet. Maar je wil natuurlijk wat betreft potentiële noodzaak van IC-capaciteit wel rekening mee houden om die berekeningen te kunnen uitvoeren. Dan was mij gevraagd om nog iets over groepsimmuniteit te zeggen. Nou, dit is een plaatje uit de New York Times die ook, dacht ik, de Volkskrant heeft gehaald. Hè, waarbij een aantal verschillende verlopen van de uitbraak geschetst zijn. Die eigenlijk allemaal gekenmerkt zijn door het nemen van hobbels. En dan door maatregelen weer infectiedruk omlaag te brengen. En dan door versoepelingen misschien weer een hobbel te krijgen. Kunnen natuurlijk ook nog externe factoren, seizoen, et cetera, wellicht een rol meespelen. En het middelste scenario waarbij er een geweldige piek ontstaat, is dan het scenario waarin het bijvoorbeeld samenvalt met een intensief griepseizoen. Iets dat natuurlijk heel erg meer complex maakt om vast te stellen wie nou COVID heeft, wie nou griep heeft. En de griep kan zelf ook alweer natuurlijk een belangrijke belasting voor de zorg betekenen. Nou, met betrekking tot die groepsimmuniteit is het natuurlijk zo dat we uiteindelijk hopen dat er een vaccin beschikbaar komt die maakt dat we iedereen kunnen immuniseren en dat het vaccin ook effectief is en de immunisatie effectief is om te voorkomen dat men daarna
het coronavirusinfectie krijgt. De vraag is of dat gaat gebeuren, maar dat is natuurlijk in ieder geval de hoop en voor sommige infecties ook realiteit gebleken. Tegelijkertijd weten we natuurlijk ook dat voor sommige infecties vaccins maar een bepaalde periode werken. Denk bijvoorbeeld aan het griepvaccin. Dus dat kan best nog complex liggen, maar dat is natuurlijk uiteindelijk wat de mogelijkheid biedt om in Nederland voldoende immuniteit op te bouwen om de circulatie van het virus tegen te gaan. Wat u hier ziet is een artikel van de groep van Mark Lipsitch uit Harvard. Die heeft gemodelleerd het ontstaan van groepsimmuniteit op grond van het circuleren, het domweg aanwezig zijn van het virus. Want elke infectie leidt natuurlijk tot iemand die immuun wordt, want die klaart het virus. En als die immuniteit enige tijd duurt, dan draagt dat natuurlijk bij aan de weerstand van de hele bevolking. Het is een vrij technisch verhaal, maar hij toont het belang van het opbouwen van die groepsimmuniteit en het effect daarvan op de circulatie van het virus. En hier is het virus weergegeven met een vrij puntige zaagtand in de rode lijn, waarbij dan in de grijze periode extra op de rem wordt gedrukt en in de open periodes het virus weer kan verspreiden. Dit is gewoon een modelmatige illustratie van wat er natuurlijk ook gebeurt in een situatie als het virus veel meer onderdrukt is en ook wat op en neer gaat. Dus die groepsimmuniteit is een vergezicht. Dat is niet iets wat iemand op korte termijn denkt te bereiken, tenzij je een vaccin beschikbaar hebt. En het belang, denk ik, van dit stuk van de groep van Harvard is dat ze laten zien dat als er de situatie dat er geen vaccin zou zijn, iets waar je natuurlijk in theorie ook rekening mee moet houden, dat je dan nog zo'n 2 jaar te maken zal hebben met de aanwezigheid van dit nieuwe coronavirus. En uiteraard de mate van de intensiteit zijn allemaal keuzes die je maakt als politiek, in welke mate je het wil onderdrukken en in welke mate je natuurlijk ook de eventuele early warning en surveillance systemen hebt opgezet om het vroegtijdig te detecteren, zodat je ook veel specifieker dan hier gesuggereerd natuurlijk de boel kan onderdrukken, dan ook weer tot een vaccin. Rechtsboven nog even de situatie met betrekking tot het laatste onderzoek van sanguine onder bloeddonoren, waarmee je weer ziet dat de gebieden die in Nederland getroffen zijn geweest door intensieve uitbraken ook de gebieden zijn waar het percentage bloeddonoren dat antistoffen heeft tegen het virus het hoogst is. En u ziet dat dat natuurlijk nogal wisselt in Nederland, want het noorden heeft weinig virus gezien. Dus daar is het percentage laag, in het zuiden is dat veel hoger. En je kan verwachten dat iedereen die afweer heeft opgebouwd natuurlijk weerstand heeft tegen het virus en op die wijze als het ware bijdraagt aan de verspreiding van het virus. En dat moet op een gegeven moment natuurlijk voldoende zijn om dan het virus te onderdrukken. Nou, dan even kort nog de versoepeling van de maatregelen. Ik heb eigenlijk net al gezegd, dat gaat van individu naar groep, van buiten naar binnen en van lokaal naar regionaal. Nou, dat vertaalt zich, dat kunt u hier lezen, natuurlijk ook naar meer contacten en meer contacten wellicht met onbekende risico's. En dat vertaalt zich natuurlijk altijd ook in de modellering naar enige toename van de onzekerheid met betrekking tot bijvoorbeeld ziekenhuisopnames. Middelbare scholen hebben ook een andere werking dan lagere of primaire scholen, basisscholen, omdat ze vaak een regionale functie hebben en dus ook eventuele regionale verspreiding mogelijk maken. Dus zo zijn er allemaal overwegingen die je meeneemt in de modellering. En tenslotte is het ook zo dat de social distancing met name zich wilde richten op het minder isoleren van de ouderen. Nou, hier nog even ter illustratie dat de maatregelen inderdaad tot gevolg hebben gehad dat de ouderen geïsoleerd werden. Want als u de tabel van 2017 vergelijkt met 2020... en dan ziet u dat het aantal contacten dat de ouderen hebben belangrijk is teruggegaan. Van rond de 8 naar 1,5. En van die 1,5 weten we dan ook nog eens dat 85 van die 1,5 contacten ook nog eens met zorgverleners zijn en niet langer met familieleden. Dus die ouderen zijn inderdaad geïsoleerd geweest. Dat geeft natuurlijk allerlei gezondheidsschade en eigen problematiek. En vandaar dat ook het versoepelen van de richtlijnen is meegenomen in de modellering. Dan ziet u hier de resultaten van de modellering. Opnieuw in dit geval uitgezet als het aantal bezette IC-bedden en het aantal IC-opnames per dag. U ziet linksboven in beide kwadranten de situatie
zoals die nu is, zonder met de oudere maatregelen. Dan zie je dat de voorspelling was dat de uitbraak helemaal onderdrukt zou worden. En u ziet eigenlijk rechtsonder, in het rechtsonder kwadrant, de situatie na het doorrekenen van alle maatregelen. En dan ziet u dat we voorspellen dat het aantal IC-bedden uiteindelijk toch weer gaat opnemen. Maar met name van belang te realiseren dat er onzekerheid ontstaat met betrekking tot de juistheid van de modellering. En dat we dus ook rekening mee moeten houden dat er toch weer een belangrijker toename van het aantal IC-bedden is. En nou, dit is natuurlijk zonder doorrekening van alle early warning en surveillance systemen. En dan ben ik eigenlijk bij de conclusie gekomen. Dus dat met het huidige pakket zitten we nog onder de 1. Die versoepeling van maatregelen die zal naar verwachting natuurlijk leiden dat er een stijgende incidentie is van ziekte. Dus dat er meer personen per dag ziek zullen worden. Dat betekent dat bronnen- en contactonderzoek erg belangrijk gaat worden om die toename van de R te compenseren. Omdat we weten dat snel uitgevoerd contactonderzoek, zonder dat er belangrijke vertragingen zijn tussen naar de dokter gaan, het test doen en dergelijke. En dat hopen we te effectueren door die teststraten te maken, iets waar Sjaak de Gouw zo op in zal gaan. Als dat allemaal goed werkt, dat is natuurlijk belangrijk, dan kunnen we daar een deel van de stijgende infectiedruk mee compenseren om te zorgen dat het uiteindelijk toch stabiel blijft. En ik denk dat dat de belangrijkste boodschappen voor nu zijn. Dank u wel. Hartelijk dank. Ik dank namens alle Kamerleden denk ik voor de uitgebreide presentatie. Als u uw microfoon uit wilt doen, dank u wel. Dan geef ik graag als eerste het woord aan mevrouw Agema. En mevrouw Agema spreekt namens de fractie van de PVV. Gaat uw gang. Dank u wel, voorzitter. Half februari was er patiënt 31, een mevrouw in Zuid-Korea, door wie 300 mensen besmet raakten. We hadden het koor in de Verenigde Staten, waar 52 van de 61 koorleden besmet raakten of ziek raakten en 2 zijn overleden. En we hebben het Amsterdams gemengd koor, waar 102 van de 130 mensen ziek zijn geworden. 1 koorlid overleed en 3 partners. Dus 3 doden in ons eigen Amsterdams gemengd koor. En dan las ik afgelopen week in de krant van de reactie van het RIVM. Die zei, ik citeer, of er een extra risico is op besmetting met het coronavirus bij zingen in het koor is nog niet bekend. En dan lees ik ook het laatste OMT-advies. En dat zegt, ik citeer, het OMT stelt dat op basis van de huidige wetenschappelijke inzichten er onvoldoende bewijs is dat erogene transmissie een rol speelt in de verspreiding van SARS-CoV-2. En de vraag die ik daarover wil stellen is, dit heeft een enorm effect op die R, hè? R1, R2. We kunnen een hoop stellen, maar als in één keer 300 of 50 of 60 mensen in één keer zomaar besmet kunnen raken, is er een totaal andere situatie aan de hand. En hoe kun je nou advies geven als RIVM zijnde voor beleid dat hout snijdt als je zulke evidente karaktereigenschappen van het coronavirus negeert? Dank u wel. De heer Van Dissel, gaat u gang. Ja, ik weet niet precies waar u wilt dat ik antwoord op geef. U vraagt naar het proces, maar u vraagt ook naar zingen. Waar wilt u antwoord op? Want Nou, het RIVM negeert heel duidelijk de situatie zoals die zich voordoet. Een mevrouw die 300 mensen besmet, 52 koorleden. In Amsterdam zelfs 102 besmettingen en 4 mensen overleden. En dan zegt het RIVM, nou, of er een extra risico is op besmetting met het coronavirus bij zingen in een koor is nog niet bekend. En hier hebben we het over de transmissie in uw laatste advies. Dat wetenschappelijke inzichten dat er onvoldoende bewijs is. Dank u wel. Maar hoe kan het nou dat u dat allemaal negeert, De heer Van Dissel. terwijl het effect van zingen in een koor dus heel erg groot is? Hoe kunt u nou tot beleid komen als u dit negeert? De heer Van Dissel. ja, kijk, we negeren het allerminst. Hè. Kijk, waar je naar verwijst zijn de zogenaamde superspreading events. Hè. Die zijn bekend, dat komt voor. Dus dat zijn gebeurtenissen of situaties waar in plaats van een R van 2, hè, wat een gemiddelde is, dat wil ik ook benadrukken, er bijvoorbeeld plotseling 30 en soms zijn het er nog veel meer. We hebben ook een voetbalwedstrijd gehad hè, waarbij men niet zingt, maar neem ik dan maar aan, schreeuwt in Noord-Italië, waar de hele stad Bergamo daarna door besmet leek. Er zijn situaties waarbij er zogenaamde superspreading, dus grote verspreiding plaatsvindt die veel hoger is dan dat
gemiddelde, want wat we tonen met die R, dat zijn gemiddelde voor de bevolking. Dat is 1. Dus houden we daar rekening mee? Ja, daar houden we absoluut rekening mee. Dat zit in alle modellen. Het tweede waarnaar u vraagt is of het RIVM al of niet rekening houdt met koor, met zingen, met schreeuwen, et cetera. Nou, er staat een duidelijke zin, naar mijn idee althans, in onze OMT-brief, dat we dat onderzoeken. Als je kijkt naar de invloed van aerosolen, dus ten opzichte van druppelinfectie, dan verwacht je hele andere karakteristieken van de infectie, die ik hier niet allemaal wil opnoemen, maar die allemaal de revue gepasseerd zijn natuurlijk in het OMT. Wat niet uitsluit dat er specifieke situaties zijn, en die willen we juist identificeren om daar goed advies over te kunnen geven. Dus ja, ik deel niet uw mening dat we dat negeren, integendeel. We geven zelfs aan dat we daar apart advies over uitbrengen. En tevens wil ik wel zeggen dat je erg altijd moet uitkijken met zogenaamde retrostatistiek. Iets wat nou eenmaal gebeurd is, dat moet je interpreteren niet als dat het dan altijd gebeurt. Het zijn in principe gelukkig zeldzame gebeurtenissen. Maar je wilt weten wat de waarde is of de betekening is voor de verspreiding van de uitbraak. En dat moeten we echt gewoon nog vaststellen om goed advies te kunnen geven over bijvoorbeeld of groepen kunnen zingen of groepen kunnen schreeuwen. De activiteiten die natuurlijk ook wel eens wellicht in de horeca kunnen plaatsvinden. En daar moet gewoon een gedegen wetenschappelijk oordeel over zijn. En dat kan je niet op individuele anekdotes ophangen. Dus dat wordt onderzocht en er komt een apart OMT-advies uit. En ja, ik denk dat we daarmee het probleem heel adequaat juist adresseren. Dank u wel. Mevrouw Diertens, een vraag namens de fractie D66. Gaat u gang. Ja, dank u wel weer voor uw betoog en uw uiteenzettingen. Ik heb wel een vraag ten aanzien van die regionalisering. Want hoeverre kijken we naar de verspreiding van het virus en om zo snel mogelijk die brandhaat weer de kop in te drukken. In Groningen hebben ze van het begin af aan toch een iets ander invloed gehad of een weg gekozen ten opzichte van de rest van het land. U heeft in een van de eerste briefingen gezegd van ja, wij proberen zoveel mogelijk bron- en contactonderzoek te doen. Maar uiteindelijk moeten we het een keer loslaten. In hoeverre, als u nu weer in de achteruitspiegel kijkt, heeft u geleerd van de ervaringen in Groningen? En wat betekent dat dan voor de toekomstvisie die u net heeft gesteld? Dank u wel. En ik wil ook nog even praktisch zeggen dat ik straks in verband met het debat moet... Ik ga dat straks herhalen bij de wisseling. De heer Van Dissel. Groningen had een andere situatie dan de rest van Nederland. Want die werd niet geconfronteerd met die geweldige toenames die de GGD'en te hoog gingen. Dat betekent dat Groningen heeft juist dat contactonderzoek kunnen handhaven waar andere regio's dat niet kon doen. En ik zie dat dat goed gebeurd is. In Groningen zijn relatief weinig introducties geweest en dat heeft men kunnen opsporen. Dat model is het basismodel en wat de heer De Gouw straks zal illustreren is dat dat geweldig wordt opgeplust om dat ook in de toekomst voor heel Nederland mogelijk te maken. Nu is de situatie al dat dat in heel Nederland weer gebeurt, want de druk in Nederland is teruggelopen. Dus alles wat u hoorde over early warning en surveillance systemen zijn er allemaal op gericht om dat bron- en contactonderzoek op de juiste plaats te zetten. Namelijk om het zo succes mogelijk te kunnen laten zijn om de infectie zo snel mogelijk op te sporen. De diagnose te maken, wat is hier aan de hand geweest, zodat we ook leren. Dat we een portfolio ontwikkelen van risicovolle gebeurtenissen. En die vervolgens de kop in te kunnen drukken. Dank u wel. Dan geef ik nu het woord aan de heer Veldman. En de heer Veldman spreekt namens de fractie van de VVD. Gaat u gang. Dank u wel, voorzitter. Een vraag over het dashboard waar de heer Van Dissel het net ook over had. De minister vergeleek dat gisteren bij de persconferentie met een dashboard in de auto. Nou weet ik vrij zeker dat als de snelheidsmeter in mijn auto behoorlijk vertraagd is, dat ik aan het eind van een trajectcontrole tegen een boete aanloop. Want waarschijnlijk heb ik dan te hard gereden. Nou zijn er een aantal indicatoren op dat dashboard waarvan we weten dat die niet beïnvloedbaar zijn in de snelheid van het weten. De IC-opnames, ziekenhuisopnames, die zijn allemaal vertraagd. De enige die echt beïnvloedbaar is de snelheid van testen en de snelheid van beschikbaar hebben van de uitslag van die testen. Wat zou die doorlooptijd
tijd moeten zijn volgens de heer Van Dissel, die volgens mij, begrijp ik uit de brief van de minister, nu op 11,9 dagen ligt. Wat zou die doorloopsnelheid moeten zijn voor de heer Van Dissel om te kunnen stellen dat het dashboard betrouwbaar is? De heer Van Dissel. Dit is iets wat we in alle realiteit gewoon zullen moeten leren. Ik denk er is een heleboel onbekend aan dit virus. We leren nog steeds. En we zullen natuurlijk aldoende proberen om dat dashboard zo effectief mogelijk te maken. Het enige is wat je natuurlijk ziet als men klachten al rapporteert. Als we door het infectieradar bijvoorbeeld, als men vroeg naar de teststraat staat, waarbij men dan een delay heeft, dus een vertraging van maar een paar dagen, waarbij we dat koppelen aan bijvoorbeeld telefoongegevens, die met betrekking tot de mobiliteit, dan verwacht je toch een veel completer beeld te krijgen, waardoor je er heel vroeg op kan zitten. En dat heel vroeg op kan zitten is natuurlijk allemaal dan bedoeld om te zorgen dat we die overbelasting van de zorg niet meer tegemoet hoeven gaan en ook niet willen dat er weer te veel risico's ontstaan voor bijvoorbeeld kwetsbaren in verpleeghuizen. Dus ik denk dat die periode aanzienlijk korter zal zijn. Hoe kort exact, dat zal gewoon moeten blijken. Dank u wel. De heer Heijink, uw vraag namens de fractie SP. Gaat u gang. Dank u, voorzitter. Ik heb een vraag over de mondkapjes. Er wordt in het advies van het OMT gezegd dat zelfgemaakte mondkapjes mogelijk enigszins werken op die plekken waar de 1,5 meter niet gehaald kan worden. En volgens mij wordt er een heel kunstmatig onderscheid gemaakt tussen de medische maskers en de niet-medische maskers. Terwijl je volgens mij het onderscheid moet maken, beschermt iets wel of is iets een fopkapje en eigenlijk een katoenen lapje dat misschien ook iets doet. En nu zijn er heel veel mensen die met het OV gaan reizen en die maken zich daar zorgen over. Dat je straks niet meer met een goed werkend masker in de trein of in de bus of in de metro mag zitten. En mijn vraag aan de heer Van Dissel is eigenlijk, als nou de beschikbaarheid van bijvoorbeeld de chirurgische maskers of andere maskers met een CE-markering, als die beschikbaarheid er is, moet dan de voorkeur niet zijn om dat type maskers in het openbaar vervoer te gebruiken in plaats van dat iedereen zelf achter de naaimachine gaat zitten? De heer Van Dissel. Ik denk het niet, vanuit de wetenschap redeneerd. Wat wij doen, en u noemde het al, we hebben een aantal maatregelen genomen, zoals 1,5 meter, die maakt dat de toegevoegde waarde van welk masker dan ook gewoon beperkt is. Maskers hebben ook een risico. Ik gisteren toevallig naar het journaal, ik zag beelden uit Duitsland, een beeld uit een kroeg. Men had maskertjes op en probeerde bier te drinken. Ja, dat gaat natuurlijk niet. Dus iedereen pakte dat masker met de hand vast. Dat betekent dat alle besmettingen alle kanten op gaan. Vervolgens pakken ze de bierfles vast. Daarna pakken ze het masker weer omhoog. Dat zijn allemaal precies de dingen waar wij voor gewaarschuwd hebben. Dat je ook onderzoeken hebt die tonen dat als je onvoldoende gedisciplineerd gebruik maakt van maskers in de publieke ruimte, dat je dan zelfs verhoogde risico's loopt. Dus ik denk dat het beleid zoals wij dat propageren, dat als je de basismaatregelen in acht neemt, in een situatie waarbij er momenteel ook nog eens weinig infectiedruk is, je doet aan risicoreductie, dan hebben maskers wat ons betreft geen toegevoegde waarde. Sorry voorzitter, maar dit is geen antwoord op de vraag. Ik vraag niet naar het effect van maskers. Ik vraag ernaar, als er een plicht is tot het dragen van maskers, bijvoorbeeld in het openbaar vervoer, moet dan de voorkeur niet zijn om te kiezen voor maskers die werken in plaats van maskers die niet werken? Nee, maar u bent misschien niet tevreden met mijn antwoord. Dat kan ik me wel voorstellen. Maar ik geef het antwoord vanuit het OMT geredeneerd, niet hoe uiteindelijk besloten is. En ik denk ook dat u dit in de vorige OMT-brief zo kunt teruglezen. Ja, helder. Dan kom ik... mevrouw Ellemeet, u slaat over? Ja. Dan kom ik bij de heer Kuzu namens de fractie DENK. Gaat uw gang. Voorzitter, dank u wel. Het CBS heeft een paar dagen geleden, volgens mij 5 dagen geleden alweer, de sterftecijfers bekendgemaakt. En daarbij werd er geconstateerd dat mensen met een migratieachtergrond, westers of niet-westers, relatief gezien 47% of 49% meer vaker kwamen te overlijden. Is daar een verklaring voor? De heer Van Dissel. Dat is een belangrijk punt wat u noemt. We hebben die verklaring, die hebben we nog niet. Het CBS geeft natuurlijk de cijfers zonder de duiding erbij te geven, maar die zullen we zeker moeten zoeken. We zien natuurlijk onderzoeken vanuit het buitenland en met name de Verenigde Staten, waarbij ook een belangrijk verschil is tussen verschillende bevolkingsgroepen. Dat zou natuurlijk kunnen komen door verschillen in sociaal gedrag. Kan ook erfelijkheid zijn. Ik denk dat dat een punt is wat onderzocht zal worden. Ja. Dank u wel. Dan ga ik in de richting van de heer Asscher, Partij van de Arbeid. Gaat u gang.
Dank u wel. Er komen allerlei systemen om in de gaten te houden hoe het virus zich ontwikkelt. Maar die zijn nog niet in werking, of in ieder geval niet allemaal, op 1 juni. Mijn vraag is dus, met hoeveel extra IC-opnamen en sterfgevallen wordt rekening gehouden en hoeveel worden er acceptabel geacht? En dat duidt op de vraag, wat is de strategie? Willen we proberen het aantal IC-opnamen naar 0 te brengen? Of is er een strategie om binnen de capaciteit te blijven? De heer Van Dissel. Maar u bedoelt in de periode tot die systemen wel op orde zijn? Of? Ja, nu per 1 juni nemen we een zeker risico, zou ik me kunnen voorstellen. Ik ben benieuwd hoe dat is ingeschat. En voor daarna, ook omdat u die zaagtand liet zien, ik denk dat we liever een zaag hebben zonder tanden. Zeker, hè? Maar De heer Van Dissel. ik gaf al aan dat die zaagtand is even de modematige interpretatie. Hè? En die andere is natuurlijk al veel. En wat je eigenlijk wil is het zo gering mogelijk maken. Omdat je realiseert dat je toch voor het vaccin moet gaan. Hè, dus kijk hoeveel uiteindelijk IC-bedden en hoe zich dat dan vertaalt naar morbiditeit en sterfte. Dat is natuurlijk een besluit wat uiteindelijk de politiek neemt. Omdat die de opdracht dan teruggeeft naar wat voor streefgetallen je moet gaan. Als u mij vraagt wat denkt het OMT met betrekking tot hoe het virus zich gedraagt, dan heb ik denk ik aangegeven dat ik niet verwacht dat iemand met zekerheid kan voorspellen hoe we uit gaan komen. Het zou best kunnen, en dat verwachten we, dat het nog verder doordaalt. Ook al doen we deze veranderingen, ook vanwege de vertraging en dat we tijdig kunnen bijsturen. Maar ja, in alle eerlijkheid weten we dat gewoon nog niet. Omdat er zoveel karakteristieken van het virus nog onbekend zijn. En het natuurlijk ook erg afhangt van hoe het buitenland opereert. Omdat we een open land zijn, neem ik aan, straks weer. Waardoor we ook de eventuele import weer kunnen krijgen. Dus het hangt van zoveel punten af dat vanuit de wetenschap, denk ik, daar niet nu een eenduidig beeld op kunnen geven. Anders dan dat we denken dat we met alle maatregelen en alle systemen die worden opgetuigd er vroeg bij kunnen zijn en die variatie zo gering mogelijk kunnen houden. Ja. Dank u wel. De bel die we af en toe horen, ik zeg het ook voor de mensen die thuis meekijken, dat is de schorsing in de plenaire zaal of het einde van een debat in de plenaire zaal. Geen brandalarm, voordat we daar vragen over krijgen. Een vraag van mevrouw Van den Berg namens het CDA. Gaat uw gang. Dank u wel, voorzitter. Meneer Van Dissel, weer bedankt voor zijn heldere presentatie. Aan het eind geeft meneer Van Dissel aan van, ja, dat dus die om die te compenseren, dat het heel belangrijk is dat je snel ook kunt testen. Nu hoor ik een paar dingen uit het veld. Ten eerste bijvoorbeeld uit het onderwijsveld dat het 5 dagen duurt voordat er dus een testresultaat is. En dat er lang wordt gedelibereerd of iemand überhaupt voor die test in aanmerking komt. Ik hoor ook dat er onvoldoende mondkapjes zijn voor het openbaar vervoer. Om iedereen te voorzien. En nu hebben we ook vannacht natuurlijk gezien dat er sprake is dat er een nerts een mens zou hebben besmet. En ik vraag dus aan meneer Van Dissel, vindt u ook niet dat de maatregelen dan misschien nog wel meer worden gefaseerd? En dat ook de altijd huisdieren van mensen die besmet zijn ook getest zouden moeten worden? De heer Van Dissel. Dat zijn 2 vragen, denk ik. Hè. De vraag met betrekking tot testen is denk ik toch iets voor de heer De Gouw, want die regelt de testen. Die zal er zo over uw briefing geven. Maar de bedoeling is juist om dat zonder drempel, zonder zelfs triage van een arts meteen mogelijk te maken. Dus dat je al die vertragingen die u noemt uitstelt. En met betrekking tot de huisdieren en de nertsen, ja, dat is een complex verhaal. En ik denk dat we daar nog een keer apart op terugkomen als u dat goed vindt. Er is nu bij een nertsenbedrijf 1 geval geweest waarbij een persoon besmet is geraakt in een periode dat het allemaal nog niet bekend was. Dat is niet een generaal beeld, want datzelfde geldt voor eventuele huisdieren. En dat ligt wel heel complex om dat nu heel uitvoerig te bespreken. Daar is een uitspraak ook van het OMT zoonose. Die zegt dat er bepaalde maatregelen nodig zijn voor huisdieren in een huishouden waar gevallen zijn. En die kunt u daarin terugvinden. Dus er zijn protocollen voor geschreven, richtlijnen wat er dan moet gebeuren. Dank u wel. De Kamer is inderdaad afgelopen nacht geïnformeerd over het voorval. En de minister heeft ook aangeboden een technische briefing te organiseren. En ik meen dat het verzoek gedaan is. Althans, ik kan zeggen dat het verzoek gedaan is. Dan geef ik nu graag het woord aan de heer Van der Staaij namens de SGP.
Dank u wel, voorzitter. Mijn vraag is, wat is en wat wordt er nu precies onderzocht als het gaat over als het gaat om de gelegenheden of de omstandigheden waardoor het virus extra wordt verspreid? Ik heb iets gehoord over ventilatiesystemen, mevrouw Agema over zingen, maar ik lees ook wat over blaasinstrumenten. En eerder werden kerkdiensten genoemd, maar onderzoek in Sommelsdijk relativeerde dat juist. Dus wat is daar nu de stand van zaken? De heer Van Dissel. Nou ja, u geeft het eigenlijk al precies aan, hè, dat je niet te vroeg moet concluderen. Daar ben ik natuurlijk helemaal mee eens. Wat wij gewoon nodig vonden is iets meer tijd om daar ook de hele literatuur op te scannen. En ook de collega's in andere landen te horen hoe precies hun opvattingen hierover zijn. Zodat we vonden dat te kort dag om dat nu mee te kunnen nemen. Dus daar hebben we gewoon ietsje meer tijd voor nodig. En dat betekent dus dat we gewoon alle literatuur die daarover beschikbaar is, maar ook die nog beschikbaar moet komen, maar wel al bekend zijn bij verschillende RIVM-achtige instellingen in andere landen, dat zullen we daarbij innemen. En daar zullen we u zo snel mogelijk over rapporteren. Dus dat komt terug. Maar dat is vooral het bijeenzoeken van beschikbare literatuur over verspreidingen, over afhankelijkheid van luchtverversing bijvoorbeeld. En ook de rol die ander gebruik van de stem anders dan het gewone praten heeft op de vorming van druppels en dergelijke. Ja. Dank u wel. Dan geef ik het woord aan mevrouw Van Brenk namens 50PLUS. Gaat u gang. Dank u wel, voorzitter. Er is terecht veel aandacht voor de verpleeghuizen. Maar ik ben benieuwd of de RIVM ook adviezen heeft voor de andere woonvormen waar ouderen zelfstandig wonen en andere kwetsbaren. De heer Van Dissel. Ja, het antwoord is ja. Ja, we hebben een paar duizend adviezen bij spreken op de website staan, maar je hebt natuurlijk verschillende vormen. Hè. Je hebt voor verstandelijk gehandicapten, je hebt zorgcentra, allemaal verschillende vormen waar hulp geboden wordt. En voor al die individuele vormen zijn richtlijnen beschikbaar met betrekking tot gebruik van persoonlijke beschermingsmiddelen, tot hygiëneadviezen. Want ik denk dat u daarop doelt. Ja. Dank u wel. Dan geef ik het woord aan mevrouw Van Es, Partij voor de Dieren. Gaat u gang. Dank u, voorzitter. De Partij voor de Dieren wil toch nog ingaan. Ik snap dat er volgende week een technische briefing komt, maar toch ingaan kort op de uitspraken tot nu toe van het RIVM over die nertsen en mogelijk katten die besmet zijn met het coronavirus. Want het RIVM geeft op dit moment aan dat de kans dat een kat een mens zou besmetten bijvoorbeeld heel klein is. Dat werd ook gezegd dat de kans heel klein zou zijn dat een nerts een mens zou besmetten. En toch zitten we nu in de situatie dat dat waarschijnlijk het geval is. Met vooral nertsen hebben we het wel over het feit dat die niet binnen bedrijf blijven. We in Nederland miljoenen dieren hebben die getransporteerd worden, vervoerd worden. Het risico zien wij toch wel degelijk in dat dit een gevaar voor de volksgezondheid zou kunnen betekenen. Ik ben dus wel benieuwd vooral hoe nu wordt beoordeeld dat risico op besmetting van dier tot mens klein zou zijn. De heer Van Dissel. Ja, er zijn een aantal bedrijven waar nertsen zijn gevonden die besmet zijn gebleken. Hè. Dus dat heeft geleid tot verschillende acties al. Hè. Bijvoorbeeld tot het verzamelen van bemonsteringen uit de verschillende stallen versus het verzamelen van bemonsteringen op afstand. Nou, daar is naar voren gekomen dat een aantal van die monsters binnen de stal positief zijn waar je het virus kan aantonen op zeg maar stofdeeltjes, terwijl het buiten de stallen niet was. Dan zou je dus kunnen denken dat er een zeker risico is natuurlijk binnen de stallen. Nou, dan een tweede onderzoek, en daar kom ik zo op terug. Het tweede onderzoek wat natuurlijk gedaan is dat gekeken is of er een bepaalde volgorde is met betrekking tot gevallen binnen de gezinnen en gevallen onder de dieren. Nou, daar bleek tot nu toe dat er eigenlijk altijd eerst gevallen binnen de gezinnen waren. En dat ook als je genetisch naar het virus kijkt, hè, dus de genetische volgorde van het virus onderzoekt bij de bevolking en bij die personen en bij de nertsen, dat er een volgorde is van mens op nerts. Alleen bij één persoon is dus nu een virussequentie aangetoond die suggereert dat hij het van de nerts heeft opgedaan. Dus dat is bij één van de verschillende groepen die nu gedaan is. Nou, het feit dat dat gebeurt maakt dat type infectie anders beoordeeld wordt en dat er
nu meer onderzoek kan worden uitgerold ook naar andere nertse bedrijven. Dat zijn er zo'n 140 in Nederland. En dat betekent dat in die bedrijven zal worden gekeken of er sprake is van aanwezigheid van het virus. Tot nu toe was dat eigenlijk in bijna alle gevallen ook gekoppeld aan het hebben van klachten van de dieren. Dus dan kan je dat natuurlijk op die manier oppakken. En dat betekent dat er nu veel grotere inventarisatie plaatsvindt van die risico's. Tegelijkertijd zijn we in Nederland natuurlijk geen eiland en kijken we altijd, ook bij al deze risicobeoordelingen, wat is er bekend. Die bekend, dat kan soms zijn uit dierexperimentele setting, maar natuurlijk met name ook of het elders in andere landen ook geconstateerd is. En dan moet je toch, dan is het toch helder dat dit tot nu toe een uniek geval lijkt te zijn bij wat we nu weten. En dat soort dingen maakt natuurlijk allemaal dat je op dit moment zo'n risicobeoordeling doet. Maar dat betekent niet dat je daarna stopt met verder kijken. En dat verdere onderzoek, dat denk ik, dat is dan iets wat misschien in een volgende briefing kan worden benoemd. Ja? Dank u wel. Dan geef ik nu het woord aan mevrouw Van Kooten-Arissen. En zij spreekt namens de groep Krol Van Kooten-Arissen. Gaat u gang. Voorzitter, dank u wel. Ik wil graag met 2 vragen aan de heer Van Dissel stellen, als het goed is. Ik begin met een eerste vraag. Kan de heer Van Dissel reageren op het onderzoek van dus Erasmus MC? De onderzoekers hebben onderzocht dat het hooikoortsseizoen relatief grote invloed heeft op het coronavirus. Enerzijds dat dus de bloem, boom en graspollen het immuunsysteem verder activeren, zelfs met een toename van 50%. En anderzijds dat pollen zelf antiviraal werken. En mijn vraag aan de heer Van Dissel is, wat voor invloed hebben die bevindingen op het advies wat betreft de versoepeling van de maatregelen? De heer Van Dissel. Nou ja, dit is een van de vervolgonderzoeken die lopen. Hè. Wat we zien is dat er inderdaad aanwijzingen zijn dat zo'n pollenseizoen door reacties die het oproept in de long, misschien de long wat we dan noemen primed, hè, dus als het ware meer gevoelig maakt voor COVID-19-infectie. Dat zou in sommige gevallen gaan omdat bepaalde receptoren waar misschien ook het virus gebruik van maakt dan omhoog gaan ten gevolge van bijvoorbeeld de allergie. Dat duidt misschien ook naar een mogelijke manier om dat te bestrijden. En ja, dit zit echt nog in de beginfase van associaties, waarbij natuurlijk de causaliteit verder moet worden uitgewerkt. Ook om duidelijk te maken wat je er eventueel aan moet doen. We hebben natuurlijk het gegeven van een pollenseizoen en het gegeven van de aanwezigheid van het virus. En uiteindelijk is dat een van de vele factoren die natuurlijk meespeelt. Maar daar gebeurt wel het nodige aan onderzoek naar. Dank u wel. Uw tweede vraag, mevrouw Van Kooten. Ja, voorzitter, dank. Ik krijg ontzettend veel mailtjes van bezorgde mensen die bang zijn voor die aerosolenbesmettingen. Daar heeft de heer Van Dissel het een en ander over gezegd. Maar ook dat grotere hoest- en niesdruppels kunnen verdampen en daardoor in de ruimte blijven zweven. Wordt daar aanvullend onderzoek naar gedaan. En wat is eigenlijk de invloed van de luchtvochtigheid en de warmte? Is het daadwerkelijk zo dat je buiten minder de kans hebt op een besmetting? De heer Van Dissel. Dat laatste is zeker waar. Er is ook onderzoek uit China waarbij in dat onderzoek genoemd enkele duizenden besmettingen eigenlijk maar relatief handvol buiten heeft plaatsgevonden. Nou moet je natuurlijk altijd uitkijken dat daar niet een geweldige selectiebias in zit. Dus ik weet niet of we dat nou meteen moeten geloven. Maar in ieder geval is het zo dat buiten natuurlijk wind over het algemeen. Er is gewoon meer mogelijkheid tot verspreiding en verdunning. Buiten kan er ook de invloed van zonlicht zijn, UV-licht wat virus inactiveert. Dus er zijn vele dingen die je kan verzinnen dat daar invloed op hebben. Dus ik denk dat dat er zeker is. Die invloed van aerosolen, dat hebben we onderzocht. Dat is ook in het OMT de afgelopen keer besproken. Daar was uiteindelijk de conclusie van alle aanwezigen dat die aerosolen, als ze al een rol spelen, een geringe rol spelen bij de verspreiding van het virus. En het rapport wat daarover geschreven wordt, dat wordt binnenkort op de website beschikbaar. Dus dan kunt u dat allemaal met alle wetenschappelijke referenties nalezen. Ja. Dank u wel. Dan geef ik het woord aan de heer Van Haga. Gaat u gang. Dank u wel. Ik heb een vraag over de 1,5 meter samenleving. Want in de verschillende landen worden verschillende afstanden gebruikt. En bij de exit-strategie is dit een belangrijke parameter.
De Wereldgezondheidsorganisatie die beveelt 1 meter aan. Het OMT heeft toen op een gegeven moment 2 meter geroepen. En de RIVM heeft gekozen voor 1,5 meter. Hè, dus daar gaan we nu naartoe. Dus 50% meer. Dat is toch enorm. Een land als Oostenrijk houdt gewoon 1 meter aan. Dus mijn vraag is, waarom nemen we niet gewoon het advies van de Wereldgezondheidsorganisatie over? En moeten we niet differentiëren tussen binnen- en buiten situaties, daar waar het gaat over die 1,5 meter situatie? De heer Van Dissel. Kijk, die 1,5 meter is niet iets wat we nu afgelopen februari uit de lucht plukten. Hè. Daar liggen werkgroep infectiepreventieadviezen aan ten grondslag, waarbij we op grond van jarenlange ervaring ook in ziekenhuizen weten dat dat een veilige afstand is om te werken, voordat je persoonlijke beschermingsmaatregelen zou moeten gebruiken in ziekenhuissetting. Dat er sommige groepen voor andere eenheden kiezen, ja, daar zult u toch daar moeten informeren wat dan het verschil maakt. Dat is mij niet altijd helder waarom een andere instituut voor 1 meter adviseert. Maar we moeten ons natuurlijk wel realiseren dat het is allemaal risicoreductie. Het is niet absoluut. We weten gewoon voor de meeste infectieziekten, met name van respiratoire aard, waarbij we druppels verantwoordelijk achten voor de overdracht, dat die op 1,5 meter effectief zijn voorkomen. Dat betekent niet dat als je op 1 meter zou zijn, dat je dan ook niet een paar infecties voorkomt. Het is natuurlijk, het is ook een relatieve keuze die je op een gegeven moment maakt. Het is niet zo dat er een absolute drempel is van het gaat tot hier en geen centimeter verder. Dus daar zit ook een afweging bij die misschien andere invloeden kent die dan maakt dat je tot 1 meter besluit. Dat kan natuurlijk ook een gelegenheidsargument zijn die dan maakt dat dat korter is. Maar die 1,5 meter is iets wat wij als deskundigen toch zeer vanuit de meeste clubs en meeste landen herkennen als zijnde de afstand die men over het algemeen aanhoudt. Dus. Dank u wel. Dan geef ik nu het woord aan de heer Baudet namens de fractie Forum voor Democratie. Gaat gewoon. Ja, ik vroeg me af of we al voorzichtig iets kunnen zeggen over hoe gevaarlijk dit virus nou eigenlijk is voor de gehele populatie. Dus als we kijken naar, en we weten, het is dus niet echt een hele brede steekproef gedaan, er is niet een hele brede test gedaan door de hele bevolking. Maar we kunnen natuurlijk wel kijken naar de mensen die sterven en de mensen die op de intensive care terechtkomen. En als je zegt dat zijn eigenlijk allemaal mensen die ernstige onderliggende kwalen hebben. En dan kun je daaruit afleiden dat blijkbaar het grootste deel van de bevolking misschien wel helemaal niet ontzettend veel gevaar loopt door corona. En op basis daarvan zouden we dan misschien ook een bepaalde risicoanalyse kunnen maken. Dat we zeggen bijvoorbeeld gezonde mensen onder de 50, die kunnen veel sneller gewoon weer normaal het leven leven, enzovoorts. De heer Van Dissel. Nee, ik begrijp uw vraag. Dat heeft natuurlijk ook vaak het OMT gepasseerd. Hè. Ik denk dat het antwoord is dat wat wij dan zeggen, een infectieziekte heb je gewoon nooit alleen. Dat betekent dat het persoonlijk risico zal zeker differentiëren, hè, van hoog naar laag. Dat is wat u ook refereert en dat zien we ook natuurlijk terug in gemiddelde leeftijden bijvoorbeeld van de personen die komen te overlijden en het al of niet hebben van onderliggende medische problematiek. Maar uiteindelijk vraagt de bestrijding van een infectieziekte zoals deze ook om solidariteit. En de vraag is of je dan voldoende scheiding kan maken en kan voorkomen dat vanuit de groep die misschien minder last heeft van het virus, je uiteindelijk toch niet die kwetsbaren in de samenleving te veel belast en die er dan weinig mee of veel moeilijker mee kunnen omgaan. En dat maakt dat het natuurlijk eigenlijk in de praktijk nauwelijks mogelijk is om dat te scheiden. Want als je bijvoorbeeld de maat voor griepvaccinatie aanneemt voor enige mate van onderliggende medische problematiek, dan weet u waarschijnlijk dat voor het griepprik komt ongeveer 1/3 van de bevolking bijna in aanmerking. Dat is natuurlijk toch een hele substantiële groep. Er zitten ook al jongeren bij. En hoe kan je die nou allemaal scheiden van de groep die dan eigenlijk weinig risico lopen? Dat wordt gewoon heel erg ingewikkeld om dat te realiseren. En ik denk dat het uitgangspunt toch ook is van zorg dat je zelf de infectie niet krijgt, maar zorg er ook voor dat je het niet doorgeeft. En
Als we te veel natuurlijk op de groep gaan die er relatief weinig klachten bij heeft en misschien minder kans heeft om op de IC te komen, dan zul je toch daar ook rekening mee moeten houden om de bevolking uiteindelijk als geheel te beschermen. En het tweede wat ik over wil zeggen is, als een infectieziekte veel voorkomt, en dat geldt ook voor COVID, en dan zou je toch zien dat lang niet iedereen die bijvoorbeeld in het ziekenhuis komt en op de IC komt, een onderliggend medisch probleem heeft. Dan blijkt gewoon dat er een heleboel andere dingen, voorgeschiedenis met verkoudheidsvirussen die misschien enige kruisbescherming geeft. In ieder geval talloze andere factoren mede een rol gaat spelen of je al of niet op de IC komt. Dus het idee dat je de bevolking zo zou kunnen opsplitsen, dat de infectie in een groep zou kunnen spelen zonder dat dat IC-belasting geeft, dat is denk ik onjuist. Dus natuurlijk, dat is veel relatiever dan u nu misschien in eerste instantie suggereert. Dat zult u zelf ook natuurlijk weten. Maar dat onderscheid is gewoon minder absoluut. Dus dat betekent dat je toch die luxe om dat te kunnen onderscheiden eigenlijk niet zo makkelijk kan maken. Dank u wel. Dan geef ik nu het woord aan mevrouw Dick Faber namens de fractie ChristenUnie. Gaat u gang. Dank u wel, voorzitter. En dank aan de heer Van Dissel voor de zorgvuldige presentatie. Het OMT zegt in het advies dat er beperkte ruimte is voor versoepelingen, omdat het effectieve reproductiegetal vlak onder de 1 ligt. Ik heb een heel kort citaat. Een toename van het reproductiegetal kan waarschijnlijk deels gecompenseerd worden door effectief bron- en contactonderzoek. Op dit moment is echter nog niet bekend hoe effectief het uitgebreide testbeleid en de geïntensiveerde bron- en contactopsporing zal zijn. Dus mijn vraag is naar het oordeel van de heer Van Dissel nu voldoende voldaan aan de voorwaarden om tot verdere versoepeling over te gaan, omdat er nog onduidelijkheid is over het testbeleid en het contact- en het brononderzoek. De heer Van Dissel. Ja, ik heb deze vraag eerder gekregen. Toen antwoordde ik, kijk, als wetenschapper weet je het nooit zeker, maar dan gebeurt er nooit wat. En als dokter moet je toch een besluit nemen hoe je patiënten diagnose stelt en behandelt. En dat moet je hier ook doen. We kunnen niet wachten tot alles zo op orde is dat je 100% zeker weet. Want dat weet je dan nooit, want dan is het systeem ook niet getest. Het gaat om uiteindelijk of je ook als vanuit de wetenschap gezien voldoende vertrouwen hebt dat de systemen werken. Dat doe je op grond van wat er over bekend is en op grond van ervaring. Het tweede is dat we ook meenemen wat de voorspellingen nu nog zijn, hoe het verloop is de komende periode. En dat maakt allemaal opgeteld dat we er vertrouwen in hebben dat we het op deze manier moeten aanpakken. En vandaar ook dat ons advies erin positief was. En tegelijkertijd, dat heb ik ook aan anderen geantwoord, moeten we leren. Want we kunnen niet alles voorspellen. Het is deels ook kristallenbol kijken. Dat doen alle landen momenteel. Dus je probeert de juiste weg te kiezen. Tijdig op de rem te drukken als je ziet dat het misgaat. En daarom hebben we al die systemen nodig om dat te kunnen monitoren. En geeft ons dat dan vertrouwen dat dat goed gaat. Ook met de verbetering van de contactopsporing. Dan is het antwoord op dit moment ja. Hartelijk dank. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van de eerste ronde van deze technische briefing. Ik dank nogmaals de heer Van Dissel voor zijn bijdrage. Ik schors de vergadering voor een enkel moment, zodat de andere 2 gasten aan tafel plaats kunnen nemen. En wij zien u graag een volgende keer weer terug. Ik schors de vergadering.
Ik heropen deze technische briefing. Hartelijk welkom, zeg ik nogmaals tegen onze beide gasten die aangeschoven zijn. Ik ga graag het woord geven aan mevrouw Kaljou als eerste. Er is voor de leden een presentatie uitgedeeld, maar die wordt zometeen een nieuwe versie rondgedeeld, heb ik begrepen. Dat gaat nu gebeuren, dus dat is ter informatie van de leden. En de goede presentatie staat op de website van de Tweede Kamer. Mevrouw Kaljou, mag ik u als eerste het woord geven voor uw presentatie? Gaat u gang. Dank u wel, voorzitter. Goedemorgen, dames en heren. Ik ga u meenemen naar de omvang van de achterstand van de urgent planbare zorg op dit moment. Op deze dia ziet u het zogenaamde stuwmeer in de medisch specialistische zorg aan de linkerkant en aan de rechterkant de GGZ, de geestelijke gezondheidszorg. Als u goed kijkt en dan ziet u een stippenlijn in het midden van de dia en die geeft aan dat het daar 12 maart is, dit jaar. Op dat moment geeft onze minister-president een persconferentie en de volgende dag dan ziet u die zalmroze lijn. Dat zijn het aantal verwijzingen waar u naar kijkt in de medisch specialistische zorg. Ziet u met een enorme snelheid dalen tot bijna 0. En dat gaat zo door. En op deze dia ziet u ook dat het aantal verwijzingen weer aan het toenemen is. De blauwe stippenlijn, wat de referentielijn is, dat is eigenlijk het aantal verwijzingen wat we zouden verwachten. En de referentie is 2019. Dus u kijkt naar de totale omvang van het aantal verwijzingen in de medisch specialistische zorg. Als u kijkt naar de rechterkant van de dia, dan ziet u hetzelfde patroon, maar dan in de geestelijke gezondheidszorg. En als u in de lijnen hier en daar wat uitdrukkelijke dips ziet, dan kijkt u naar vakantieperioden of hele korte weken. Het doel is natuurlijk het opstarten van de reguliere planbare zorg. En de opdracht die we kregen was om als NZA de coördinatie op te voeren, maar vooral ook dat in uitdrukkelijke samenwerking doen met het veld. En de uitgangspunten zijn geformuleerd in een brief aan uw Kamer, zoals het handhaven van het bewaken van de kwaliteit, toegankelijkheid, betaalbaarheid en solidariteit. Maar ook zorgaanbieders en verzekeraars in de lead. En alleen de coördinatie door de overheid. En ook eerst de urgent planbare zorg en dan pas de planbare zorg. Om aandacht voor het borgen van initiatieven en creativiteit die in deze periode ontstaat. Voor vernieuwing. En COVID en non-COVID naast elkaar. Als NZA hebben wij met partijen een aantal voorwaarden gesteld. En een van de eerste voorwaarden is: gebruik nou bestaande structuren. En dat is de reden waarom wij voor een regionale structuur hebben gekozen, in het bijzonder de ROAS-structuur. Die is bedoeld voor de acute zorg, dus we hebben hem ROAS Plus genoemd en de plus staat uiteindelijk alleen maar voor planbare zorg. We hebben ook gezegd, we gaan gebruik maken van een urgentielijst. Die lijst is gemaakt door de medisch specialisten, de wetenschappelijke verenigingen van de federatie en is getoetst door het Zorginstituut. Het is van groot belang dat er samengewerkt wordt en afgestemd wordt binnen ROAS Plus niveau. We gaan dus opschalen op basis van urgentie. Maar we hanteren ook nog een risicoclassificatie die plaatsvindt door professionals in de instellingen zelf. En daar bedoel ik mee, je kunt wel dezelfde diagnose hebben, maar de ene patiënt met dezelfde diagnose is de andere niet. Er moet natuurlijk voldoende beschikbaar personeel zijn, voldoende beschikbare beschermingsmiddelen en voldoende capaciteit. Als u kijkt naar de tijdlijn van ons programma, dan ziet u dat in de week van 3 april we de opdracht kregen en de week van 13 en 20 april we onmiddellijk zijn begonnen met het aanpassen van de regelgeving. De regelgeving gericht op de bekostiging, zowel in de MSZ als in de langdurige zorg, van extra kosten die gemaakt worden door bijvoorbeeld beschermingsmiddelen of apparatuur, maar ook gederfde inkomsten. Die regelgeving is klaar en alle aanbieders kunnen zich wenden tot zorgverzekeraars of zorgkantoren om zeg maar de benodigde financiën te verkrijgen. Op 20 april komt de eerste publicatie.
dan de tweede, de derde, de vierde. En vandaag is de 5e publicatie en die presenteer ik u. Als u kijkt naar de cijfers in de medisch specialistische zorg en we kijken op ROAS regioniveau, de eerste 3 weken hebben we dat namelijk op preventieniveau gedaan, dat doen we nu op ROAS regioniveau, dan ziet u eigenlijk in iedere regio hetzelfde patroon. U ziet die week van 12 maart, u ziet het aantal verwijzingen helemaal teruglopen en u ziet ook dat dat weer oploopt. Het goede nieuws is dat als het gaat om de spoedverwijzingen, er geen daling nauwelijks te zien is geweest. Die zijn gewoon doorgegaan. En de semispoedverwijzingen, die zijn weer bijna op het oude niveau. Dat is goed nieuws. Als u kijkt naar het aantal spoedverwijzingen, nog steeds in de MSZ per specialisme, dan ziet u weer datzelfde patroon. U ziet een daling, maar ook weer een stijging. We zitten nog steeds naar het aantal verwijzingen te kijken. Als u kijkt naar het aantal behandelde patiënten, dan wordt het interessant. Dat is niet, moet ik erbij zeggen, moet ik een aantekening bij maken, is niet real-time. De verwijzingen worden ons aangeleverd iedere week door het zorgdomein. De behandeldata die worden ons iedere maand aangeleverd door Dutch Hospital Data. Dus hier kijkt u naar een vertraging. En we hebben een kleine steekproef even gedaan voor deze bijeenkomst om te kijken hoe het in de ziekenhuizen gaat. Een stuk of 4, 5 ziekenhuizen. En daarvan zien we dat die stijging, ook als het gaat om de behandeling, toe aan het nemen is. Gelijk aan de stijging van het aantal verwijzingen. En dat is ook goed nieuws. Als u dan kijkt hoe het eruit ziet per ROAS-regio, dan ziet u daar ook ongeveer hetzelfde patroon als in het landelijk patroon. Ook daar zijn weinig tot geen verschillen te zien. En als u kijkt naar het aantal behandelde patiënten per specialisme, is dat eigenlijk ook min of meer vergelijkbaar. Die patronen blijven hetzelfde. En ook hier, let op, hier zit een delay op. Over een paar weken kunnen we laten zien dat die stijging echt relevant is en bijna vergelijkbaar aan het aantal stijgingen van de verwijzingen. Kort en goed, kijken we als we kijken naar de MSZ, kijken we op dit moment naar een stuwmeer van zeg maar zo'n 690.000 mensen. Waarbij ik nog steeds opnieuw aanteken dat de spoedverwijzingen door zijn gegaan en de semispoed bijna op orde is. Maar toch, de groep is groot, 690.000. De stijging wordt wel iedere week kleiner. Kijken we naar de GGZ, dan kan ik u alleen de verwijzingen laten zien. En eigenlijk zou ik willen vragen om de blauwe lijn even achterwege te laten, omdat de blauwe lijn die staat voor 2018. In 2018 waren nog niet alle instellingen, leverden nog niet alle instellingen hun data aan zorgdomein. Dus het is eigenlijk de 2 andere lijnen die u kunt vergelijken. En hier ziet u dan weer hetzelfde patroon. Ook de GGZ is druk bezig om weer op het oude niveau terug te komen. Dat zien we ook per diagnosegroep en daar zijn 2 dia's van. Daar zijn geen afwijkende patronen. Er is een dip geweest van ongeveer 49.000. Bestaat dit stuwmeer, oneerbiedig geformuleerd, uit. Naast een aantal wachtenden die we kennen, ook al voor coronatijd, van 35.000 mensen in de gespecialiseerde GGZ. Dit is mijn laatste dia en daar moet ik excuus voor maken, omdat er een fout in staat. En die fout staat onder de GGZ. Daar staan de verkeerde cijfers. Daar staat volgens mij nog 60.000 verwijzingen. En dat moet 49.000 zijn. En er staat ook een ander getal voor het aantal wachten. En dat moet 35.000 zijn. Maar excuus hiervoor, we zullen dat herstellen. Als we kijken naar de langdurige zorg, dan loopt dat eigenlijk voor een groot deel door. Maar zijn we van plan om in kaart te brengen wat de leegstand is in de verpleeghuizen. Als we kijken naar de wijkverpleging, dan is het voor ons moeilijk. We zijn bezig met de analyses om de data helemaal duidelijk te krijgen. Daar zijn we druk mee. De huisartsen zijn erg druk met het opnieuw opschalen en het verwijzen. Dat gaat hard. De mondzorg is inmiddels weer gestart. Evenals de paramedie, de fysiotherapeuten zijn weer begonnen. En we hebben nog wat extra aandacht voor de revalidatie. Omdat we weten dat de COVID-patiënten die uit het ziekenhuis ontslagen worden over het algemeen revalidatie nodig hebben. Daar zullen we aandacht aan geven. Ik dank u wel. Hartelijk dank. En even voor de zorgvuldigheid. De sheet zoals rondgedeeld, daar was de omissie hersteld. Maar ook de presentatie op de website, daar zijn de juiste cijfers opgenomen. Dus uw opmerking is ten tijde van uw presentatie hersteld. Ik dank u hartelijk.
Dank u wel. Dan geef ik nu graag het woord aan de heer De Gouw voor zijn presentatie. Gaat uw gang. Nog even de afstandsbediening schoonmaken voordat ik het woord geef aan de heer De Gouw. Of gaat u vast beginnen? Ja, gaat uw gang. Ja. Oh, is dat klaar, ja. Goed, dank u wel voor de gelegenheid om u bij te praten over de uitdagingen waar we nu voor staan als GGD en gezamenlijk voor het testen en het bron- en contactonderzoek. Wat we natuurlijk al een geruime tijd doen in opgeschaalde vorm, maar dank u wel. Niettemin niet in de aantallen die van ons worden verwacht per 1 juni. Dus ik wil u meenemen, niet zozeer in wat we afgelopen tijd hebben gedaan, maar wat we komende tijd gaan doen om de opdracht die we van het ministerie hebben gekregen, het verzoek dat we hebben gekregen eigenlijk van de samenleving, om ervoor te zorgen dat we door testen en bron- en contactonderzoek de vrijheid weer in de samenleving kunnen terugbrengen en kunnen bijdragen daardoor aan een snelle vermindering van de lockdown, de versoepeling van de maatregelen. Wat wij gaan doen is vanaf juni iedereen met klachten testen en bij iedereen die positief is een bron- en contactonderzoek uitvoeren. Ik wil even meenemen hoe gaat nu precies dat testen in zijn werk en hoe schalen wij die testcapaciteit op. En vervolgens hoe gaat bron- en contactonderzoek in zijn werk en hoe schalen we daarvoor de capaciteit op. En dan eindig ik even met het schetsen van de landelijke coördinatiestructuur. Want dit is natuurlijk niet iets dat iedere GGD afzonderlijk doet, maar waarbij we op landelijk niveau een stevige programmastructuur inrichten. En eigenlijk geven we daarin ook gevolg aan de moties die een paar weken geleden zijn ingediend om meer landelijke coördinatie en regie op dit thema te gaan realiseren. Als we kijken naar de huidige testen die wij uitvoeren, dan ziet u dat in de periode in april, de eerste helft april, waren dat er bijna 10.000. Dat is langzaam maar zeker gedaald tot 7 mei tot een kleine 5.000 testen. En daarna ziet u dat het weer enigszins is toegenomen in de afgelopen weken. En dat heeft te maken met de nieuwe doelgroepen die zijn toegevoegd aan het testbeleid. En dat betreft zowel mantelzorgers, professionals in het onderwijs, professionals in de kinderopvang, medewerkers BOA, medewerkers openbaar vervoer, politiemedewerkers, medewerkers DEI. Dat zijn allemaal groepen waarvan het kabinet heeft besloten op advies van het OMT dat die in de huidige periode waarin ze dus weer hun werkzaamheden hervatten, getest gaan worden. En u ziet ook terug dat waar er eerst vooral sprake was van medewerkers in de zorg, dat we nu in de laatste weken een meer gemixt beeld zien van het aantal testen dat we hebben uitgevoerd. Per 1 juni, of per juni gaan we iedereen testen en zoals de minister in de Kamerbrief schrijft, we hopen dat dat 1 juni kan. Daarvoor hebben we veel extra capaciteit nodig. De capaciteit die we op dit moment hebben als GGD'en samen met ziekenhuizen en zorginstellingen is ongeveer 17.000. Dus de corona-drives zijn zo ingericht dat wij 17.000 kunnen doen. Zoals u ziet, die doen we op dit moment nog niet. Dus dat betekent dat we nu een overcapaciteit hebben, maar we hebben wel goed kunnen leren voor wat betreft de komende periode hoe je op een effectieve manier en efficiënte manier veel testen in een korte tijd kunt doen. U ziet hier een aantal cijfers vanaf juni tot en met september. We beginnen met 34.000 in juni. Dat is eigenlijk de berekening van het RIVM. Want wij willen iedere keer, iedere 2 weken, op basis van de laatste gegevens van het RIVM, gaan wij weer vooruitkijken van wat is dan voor testcapaciteit in de periode daarna nodig. U heeft de heer Van Dissel uitgebreid horen praten over het dashboard, waarmee we ook wat meer naar voren kunnen sturen. En dit is daar een onderdeel van. En dat betekent dat de cijfers die in het plan stonden, zijn nu al bijgesteld aan de laatste cijfers, of aan de cijfers van 23 april van het RIVM. Dus daardoor wijken ze iets af. Maar op korte termijn komen we met nieuwe cijfers en die verwerken we dan weer. En dan stellen we onze plannen daarop bij. En dat kan dus in beide richtingen zijn, zowel naar boven als naar beneden. U ziet daar een rode lijn
Dat is het aantal bronnen en contacten onderzoeken. Daarbij hebben we ons gebaseerd voor wat betreft de rode lijn zelf op het percentage testen dat op dit moment positief is. U heeft van de heer Van Dissel gezien en gehoord dat dat rond de 5% ligt. Dus daar zijn we van uitgegaan. Maar de getallen die zijn genoemd zijn de onder- en de bovengrens van 2% en 8%. En die hebben we gewoon zelf berekend of geschat op basis van welke marge moet je nou hanteren binnen die 5% die op dit moment positief wordt getest. Aan de ene kant kan het zijn dat, omdat je nu ook mensen gaat testen met lichtere klachten, dat je daardoor een daling vindt van het aantal positief getesten. Aan de andere kant kan het zijn dat het maatschappelijk verkeer zo op gang komt dat je ook weer iets meer zou kunnen testen. Dus daarom hebben we die bandbreedte voor wat betreft hoe gaan we onze opdracht invullen, hebben we op die manier genomen. Als we kijken hoe het gaat, vanaf 1 juni is het zo dat er een landelijk telefoonnummer is. En eind juni is er ook online een webportal. Dat is op zich al gebouwd. Alleen de eisen die daaraan worden gesteld wat betreft veiligheid en privacy zijn zodanig dat er een aantal testen moeten worden gedaan. Ik heb me laten influisteren, ook een pen- en hektest, voor mij onbekend. En daar zit gewoon een bepaalde termijn aan die daarvoor nodig is. Dus dat betekent dat we met een landelijk telefoonnummer beginnen waar iedereen zich kan melden. En die dan wordt doorverwezen, digitaal of telefonisch, naar een GGD voor het maken van een afspraak in de teststraat. En uiteraard gaan we dat zo goed mogelijk ook automatiseren, zodat mensen zelf met 1 klik een afspraak kunnen inplannen. Wij vragen dan ook een aantal gegevens van mensen om ervoor te zorgen dat wij weten dat we de juiste personen hebben en dat we ook alvast in onze administratie een dossier kunnen gaan aanmaken. Voor wat betreft de verdeling verwachten wij dat zo'n 80% van de mensen bij de GGD komt. En wat we nu ook zien, ziekenhuizen testen mensen, zorginstellingen testen, grotere zorginstellingen testen ook hun eigen medewerkers, huisartsen testen mensen. Dus het is niet zo dat wij voor de hele 34.000 aan de bak staan, maar voor zo'n 80% daarvan. Op het moment dat er getest is, dan zorgen wij dat natuurlijk zo snel mogelijk naar het laboratorium komt om de bepaling te doen. Daar heeft u in de Kamerbrief ook de term gezien van het omvormen van die stromen, omdat je een aantal laboratoria hebt waarmee alle GGD's standaard samenwerken, maar waarbij je dus weet dat je nu ook, en waarbij je dus ook afspraken hebt over administratie en registratie en ontsluiting van gegevens, maar waarbij we nu ook weten dat andere laboratoria daarvoor ook worden ingezet. En u heeft in de Kamerbrief kunnen lezen dat daar een systeem voor wordt ingezet dat Coron IT heet. Wij krijgen de melding dat de uitslag bekend is. En die melding geven wij natuurlijk dan ook zo snel mogelijk door aan degene die getest is. Als de melding negatief is, dan gebeurt dat via een appje of een sms. Als de melding positief is, dan gaat dat via de telefoon en later via het webportal, waardoor iemand ook gewoon blijvend beschikt over dat gegeven. Vervolgens gaan wij met de betrokken patiënt, als die positief is, in gesprek. Telefonisch in het algemeen en als dat nodig is ook fysiek. Waarbij we proberen om na te gaan welke huisgenoten zijn er. Met wie heeft u nauw contact gehad volgens een bepaalde definitie. En met wie heeft u nog meer contact gehad, maar die we als overige contacten kunnen beschouwen. En dat gebeurt, die uitvraag, deels door de GGD zelf en deels door een landelijk callcentrum dat onder onze regie en verantwoordelijkheid gaat werken. Het testen zelf, zoals ik al zei, gebeurt door telefonische melding bij een callcenter. Dan geven wij een instructie over de procedure, inclusief de tijd en locatie voor afname van de test. Dat doen wij omdat mensen nogal schrikken af en toe van de test zelf. Dat is ook goed om te weten als het jongere kinderen betreft of iets dergelijks, dat je echt, ik weet niet of u al de test heeft gehad of gezien,
Maar je moet diep de neus in om de test goed uit te voeren. En daar schrikken mensen nogal van. Dus wij vinden het wel verantwoord, tenminste nodig, om aan de voorkant een goede instructie te geven, zodat mensen weten wat ze kunnen verwachten. Vervolgens wordt bij een testlocatie in de buurt de test afgenomen. En uiteraard proberen wij te streven naar een zo goed mogelijke spreiding. Dus we hebben nu een aantal coronadrives, maar de nieuwe proberen we voor een deels, is dat een uitbreiding van de huidige, omdat die nog niet op volle capaciteit werken. Maar voor een deel proberen wij ook op andere plaatsen de coronadrives in te zetten. Of op een andere manier mensen de mogelijkheid te geven om te testen gewoon in fysieke gebouwen. En zo snel mogelijk, maar in ieder geval binnen 1 dag, hebben wij dan de uitslag en geven wij die onverwijld door aan de betrokkenen. Dus u ziet dat de procedure, en daar waren net ook al vragen over gesteld, die er nu is met de tussenkomst van een arts, omdat het op dit moment is het vaak ook arbo-beleid en willen werkgevers ook, of de bedrijfsartsen daar ook bij betrokken zijn. Dat is de reden dat we hebben gezegd, de indicatie is naar een arts. Per 1 juni is dat niet meer zo en zijn mensen laagdrempelig in staat om zich direct bij de GGD te melden. En nemen wij een korte vragenlijst af. Waarbij natuurlijk ook als maar enigszins duidelijk is dat het klachten zijn die op corona lijken, dat we dan de mensen uitnodigen om zich te laten testen. Het opschalen van testen heb ik juist even over gehad. Dat is niet de grootste klus waar wij voor staan. Omdat je hebt één testlijn, kan er 240 per dag doen, uitgaande van een 8-urige werkdag. Dat betekent dat er landelijk 125 testlijnen nodig zijn, verdeeld over 25 GGD, waarbij natuurlijk de ene GGD wel meer heeft dan de andere. Afhankelijk van het aantal inwoners zijn dat dus 4 tot 8 testlijnen per dag. En bemensing is dat er 6 personen per testlijn zit. Aan de voorkant de administratie en de logistiek en het afnemen van het monster. Dus dat betekent dat er 7 dagen per week dan tussen de 25 en 50 mensen per GGD nodig zijn. En uiteraard, die mensen zijn al opgeleid en u heeft in de Volkskrant van vandaag kunnen lezen dat dat op dit moment nog steeds gebeurt. Nee, ik wil even vragen of de heer De Gouw zijn presentatie afmaakt en de vragen even bewaren tot na de presentatie. De heer De Gouw. Ja. Daarbij gaan we natuurlijk wel uit van voldoende beschikbaarheid van testmateriaal, maar we zijn goed aangesloten bij de stuurgroep onder leiding van de heer Sijbersma. En we hebben er ook op dit moment alle vertrouwen in dat dat gaat lukken. Het bron- en contactonderzoek dat wij vervolgens gaan doen, is dat wij bij elke patiënt, dat heet dan de index, gaan vragen waar hij of zij denkt de infectie te hebben opgelopen. Waarbij we alert zijn op bijzondere clustering van casus. En daar is zojuist ook al even gesproken. We maken dus ook onderdeel uit van het dashboard. En dat betekent dat wij, als we een verhoogde infectiedruk zien op basis van de andere indicatoren in het dashboard, natuurlijk extra alert zijn en ook doorvragen. Omdat dan mogelijk al bepaalde bronnen bekend zijn waar mensen dat kunnen hebben opgelopen. Dat zijn dus regionale bronnen. En op basis van nader onderzoek kunnen wij dan ook bijdragen aan het stoplichtprincipe. Waarbij je zegt, ja, wacht even, hier zit toch in deze regio gebeurt nu meer dan wij eigenlijk verantwoord achten. Dus het brononderzoek is ook een essentieel deel van het bron- en contactonderzoek. Daarnaast het contactonderzoek. Dat betekent dat we bij iedereen vragen die positief is, met wie woont u samen, met wie heeft u contact gehad, langer dan 15 minuten, minder dan 1,5 meter. En met wie heeft u contact gehad op meer dan 1,5 meter of korter dan 15 minuten. En daarmee verdelen we de mensen in huisgenoten, overgenauwe contacten en overige niet nauwe contacten. En volgens de nieuwe richtlijn worden alle huisgenoten en de nauwe contacten en de patiënt zelf gebeld op dag 1, dag 7 en dag 14. En op dag 1 dan proberen wij ook uit te vragen of mensen er behoefte aan hebben om vaker gebeld te worden. Het gaat dus niet zozeer over dat wij iedere dag gaan controleren, want dat is met mobiele telefoons niet echt zinvol. Maar dat we vooral mensen de mogelijkheid willen geven om vragen te stellen, om zorgen te uiten en om gesprek te blijven als ze gewoon de eenzaamheid van een quarantaine ervaren of gewoon zich ongerust gaan maken. Wat betreft de opschaling hiervan ziet u de cijfers die in de eerdere dia ook al stonden.
Dus het gaat dan over in de minimumvariant over 500 en dan in september 740. En in de maximumvariant gaat het over 2800 ongeveer. Dat is dus die 8% en die 2%. Maar zoals ook de heer Van Dissel zei, op dit moment blijven de aantallen achter bij de modellering die we hebben gemaakt. Maar goed, het is heel simpel. Het gaat niet over wat wij verwachten. Het gaat erover wat wij berekenen, wat het RIVM berekent. En dat wij op basis daarvan gewoon zorgen dat we er klaar voor zijn. Dat betekent voor wat betreft het aantal FTE's dat we in het ondergrensscenario er 800 nodig hebben. Daarmee moet u rekening houden dat de FTE is iemand die 36 uur per week werkt. Terwijl wij in de praktijk 7 dagen werken. Dus er is een verschil tussen het aantal personen dat je nodig hebt en het aantal FTE. Maar om dat niet te veel door elkaar te lopen, hebben we hier overal het aantal FTE gebruikt. Daarvan zijn er reeds 670 opgeschaald en we zijn dus nu bezig in deze week om de laatste 130 personen die daarvoor nodig zijn ook niet zozeer te werven, want ze zijn vaak al in huis of ze zijn al vaak bij ons bekend, maar om ze ook op te leiden voor het bron- en contactonderzoek. Wat betreft de maximale vragen in het bovengrens, daar hebben we gekozen voor in het opschalingsplan voor een grote landelijke organisatie waar op dit moment de afrondende besprekingen mee zijn in de vorm van callcenters, waar we afspraken over maken over belscripts, over registratie, waarbij het dus ook een e-learning is, instructie is, maar het zijn op zich mensen die al getraind zijn om in de zorg te werken. En wat er dan gebeurt is dat bij de ontvangst van een positieve melding door de GGD wordt bekeken, is hier sprake van een bijzondere omstandigheid waardoor we zelf deze casus moeten gaan afhandelen. Bijvoorbeeld mensen in een instelling voor verstandelijke beperking, ik noem maar iets. Of is dit gewoon een reguliere burger waarvan we het bron- en contactonderzoek laten uitvoeren door het landelijk centrum dat door ons allemaal in de arm is genomen. Dus op die manier zorgen we ervoor dat we zelf altijd de ondergrens kunnen doen, zelf altijd de complexe casus kunnen doen, maar ook klaar zijn om een maximale capaciteit in de benen te krijgen. En daar, u kunt zich voorstellen dat bij heel veel callcenters normaal al sprake is van snelle opschaling. Nou, wij hebben dus nu de afspraak dat die opschaling binnen 24 uur kan plaatsvinden tot de bovengrens die in dit plan is aangegeven. Nog een laatste over de landelijke coördinatiestructuur. Er zijn 25 GGD-regio's die in het algemeen, ik moet niet zeggen redelijk autonoom zijn, maar niet altijd precies hetzelfde doen. Op het gebied van infectieziekten gelukkig van oudsher wel. Maar u kunt zich voorstellen dat in deze crisis de landelijke samenwerking sterk verstevigd is. En ik heb ook een mandaat gekregen van al mijn collega's als portefeuillehouder infectieziektenbestrijding om namens iedereen te spreken. We hebben ook een landelijk programmateam samengesteld. Daarvoor wordt de samenstelling waarschijnlijk vandaag bekendgemaakt. Dat is een forse groep mensen en die hebben een 6-tal taken op het landelijk bureau. Ten eerste die realisatie van die landelijke capaciteit en alles wat daarvoor nodig is. Dus de inrichting van de logistiek, maar ook het beschikbaar stellen van registraties. Zorgen dat er voldoende licenties zijn. Zorgen dat aan de AVG wordt voldaan. Dat er goede instructie wordt gegeven. Een regie op benutting van die capaciteit. En dat heeft met name te maken met wat ik net zei, dat we iedere 2 weken van het RIVM nieuwe gegevens krijgen. Dus iedere keer een vooruitblik kunnen doen aan dat landelijk centrum, hoeveel mensen wij denken nodig te hebben. De coördinatie van inzet van vrijwilligers, waar we aan denken is ook als het gaat over gesprekken die je normaal zou voeren met SOS-lijnen over eenzaamheid, over angst die je hebt. Dat we zeggen, ja, er zijn ook in Nederland heel veel vrijwilligers bij het Rode Kruis, bij telefonische hulpdiensten, die zeggen, ja, dat is ons werk, daar zijn wij goed in en waarom zou je daar geen gebruik van maken? Daarnaast is dat programma verantwoordelijk voor de landelijke samenwerking met het ministerie en het RIVM op dagelijkse basis. Wij monitoren de landelijke gegevens, dus alle gegevens van alle testen en alle bron- en contactonderzoeken, die worden uiteraard anoniem landelijk verzameld en daarmee ook onderdeel van het dashboard. En tenslotte is de opdracht om te zorgen voor eenduidige communicatie. Dus dat zowel de informatie die op de RIVM-website te vinden is, als op alle GGD-sites, dat die uniform is, ook voor wat betreft
de handelingsinstructie die wij meegeven, de brief die wij aan iedereen ook sturen naast het telefonische contact, zodat mensen het nog kunnen nalezen. En op die manier denken wij dat we er klaar voor zijn. Dank u wel. Als u uw microfoon uit zou willen zetten, dan wil ik mevrouw Kaljouw en de heer De Gouw hartelijk danken. Namens de hele commissie doe ik dat voor uw presentatie. Gaan we gauw over tot het stellen van vragen. Geef ik als eerste het woord aan mevrouw Agema namens de PVV. Gaat u gang. Ik dank beiden voor hun presentaties. En nou, mijn vraag is, de afgelopen jaren is de ziekenhuiscapaciteit nogal afgebouwd. Er zijn ook veel ziekenhuislocaties gesloten, Slotervaart, IJsselmeer ziekenhuizen. Er zijn op handen zijnde sluitingen, zoals Bronnevo. En we zien nu een enorm stuwmeer in die acute zorg. En we weten ook dat corona ook niet zomaar weg is, dat het zomaar weer op kan laaien. Maar we zien ook dat het staande beleid van het kabinet is, en dan verwijs ik naar pagina 13 van de begroting, om die ziekenhuiscapaciteit nog veel verder af te bouwen de komende jaren. En ik heb daar nog geen wijziging van beleid gezien. Dus ik zou mevrouw Kaljouw willen vragen of zij dat nou verstandig vindt. Of zij het verstandig vindt dat het kabinet daaraan vasthoudt, of dat zij vindt dat er een grotere capaciteit van in de curatieve zorg, de medisch specialistische zorg, aangehouden moet worden. Mevrouw Kaljouw, gaat gang. Voorzitter, het valt niet te ontkennen dat er nu een stuwmeer is. Daar heeft u volkomen gelijk in, maar dat is niet een stuwmeer van acute zorg. Dat is een stuwmeer van alle zorg die achterblijft bij wat we verwacht hadden ten opzichte van 2019. Als NZA staan wij aan de lat voor de toegankelijkheid van de zorg. Van de toegankelijkheid voor de hele zorg. Dus ze zullen capaciteit moeten hebben voor alles wat nodig is in dit land. En vooralsnog, zeg maar voor corona, heb ik toch stellig de indruk dat de capaciteit voldoende was. We zullen dat moeten bekijken tijdens en na corona, hoe de vlag er dan voor staat. Daar kan ik nu nog niks over zeggen. Begrijp de zorg. Dank u wel. Ja. Mevrouw Diertens heeft zich laten vervangen door mevrouw Bergkamp vanwege andere verplichtingen hier in huis, heb ik begrepen. Dus mevrouw Bergkamp namens de fractie D66, gaat u gang. Dank u wel, voorzitter. Honderdduizenden patiënten hebben natuurlijk niet de zorg gekregen die zij nodig hadden met mogelijke gezondheidsschade. Mijn vraag is of u zicht heeft op die omvang van die gezondheidsschade en hoe zich dat ook verhoudt met de totale gezondheidsschade van de coronapatiënten en wat dat nou ook betekent als er mogelijk een tweede coronagolf aankomt. Mevrouw Kaljouw. Wij hebben op dit moment geen zicht op de gezondheidsschade, maar die is er natuurlijk wel. Het RIVM gaat hier onderzoek naar doen. We hebben wel wat signalen. En die signalen die zult u ongetwijfeld ook herkennen. Een lange tijd, en dat is nog steeds aan de gang, hoewel het een stuk minder is, durfden patiënten niet naar de huisarts. Ook niet als ze een vlekje of een plekje hadden en je eigenlijk graag zou willen dat ze juist wel naar de huisarts gingen. Zijn ze niet gegaan. We weten niet hoeveel mensen dat zijn. We weten ook niet precies wat daar de gezondheidsschade van is. Maar je mag wel veronderstellen dat er een groep mensen zal zijn die je graag eerder had willen laten zien. Dat zien we ook bij de cardiologie. Er worden wat signalen afgegeven. Die krijgen wij ook te horen van mensen die bijvoorbeeld toch hartklachten krijgen en dan niet naar de huisarts gaan. Daar moeten we echt iets aan doen. Daar doen huisartsen ook wat aan. We moeten echt gaan oproepen dat mensen als ze echt klachten hebben, dan moeten ze naar de huisarts. Dan worden ze ook geholpen en die capaciteit is er ook gewoon. Dank u wel. De heer Veldman namens de fractie van de VVD. Ja, voorzitter, dank u wel. Op basis van voorgaande jaren 690.000 verwijzingen die nu niet hebben plaatsgevonden. Daarbij is goed te horen dat de spoedvragen weer op niveau zijn en ook de semispoed bijna op niveau. Nou hoor ik verschillende deskundigen ook spreken over met die aantallen dat er ook een bepaalde zorgvraag verdampt. Zorgvraag die misschien eigenlijk er eerder wel was, maar misschien niet nodig is. Nou is het wel interessant om te weten of we dat kunnen achterhalen, omdat verwijzingen die achteraf gezien niet nodig blijken, die dus verdampt is, creëert ook weer capaciteit voor de vragen die wel nodig zijn. Gaat die urgentielijst hierbij helpen of zijn er ook nog andere methoden om inzichtelijk te maken welke vraag er eerder wel iedere keer bediend is, maar niet nodig is gebleken? Mevrouw Kaljouw.
wat je eigenlijk altijd ziet, als je het aanbod weghaalt, dan verdampt er altijd een deel van de vraag. En dat is ook in de zorg zo. Wij weten niet hoeveel dat is en we weten ook niet precies wat dat is. En het is wel heel belangrijk dat we dat gaan achterhalen. Dus lopende de periode die nu volgt, gaan we dat ook absoluut proberen. En dat zullen we doen in samenspraak met natuurlijk professionals en aanbieders. Wat we ook zien, dus even bezijden deze vraag, maar toch, we zien een enorme toename van digitale zorg en zorg op afstand. We zien echt huisartsen daarin excelleren, maar ook zorginstellingen. En ik hoop ook, dat zal de vraag niet doen afnemen, maar wel anders doen beantwoorden. En ik denk dat dat ook heel veel gaat helpen. Dus ik hoop dat we het kunnen behouden. Dank u wel. Dan geef ik graag het woord aan de heer Heijink namens de fractie van de SP. Ik zou graag aan de heer De Gouw willen vragen wat nu precies het doel en de strategie is van het werk wat de GGD op dit moment aan het doen is. Want u zegt in interviews, we willen het virus zachtjes laten landen. We willen de IC-capaciteit kunnen blijven benutten. Het reproductiegetal moet net onder de 1 blijven. En dat wekt bij ons toch de indruk dat het doel niet is het maximaal indammen van het virus, het maximaal beperken van het aantal nieuwe besmettingen, maar dat het doel toch veel meer is dat oude idee wat we in maart al hier hebben besproken van de groepsbescherming. En we zien in het buitenland dat er veel meer gestuurd wordt op het echt beperken van het aantal nieuwe besmettingen, ook door heel veel intensiever bron- en contactonderzoek dan wij hier op dit moment in Nederland doen. En mijn vraag is, waarom wordt niet ook in ons land voor die strategie gekozen, maar blijft hier toch dat gevoel hangen, ook door de uitspraken die u doet, dat wij die groepsbescherming nog heel erg hoog achten, in plaats van dat we veel intensiever inzetten op het bron- en contactonderzoek om het aantal besmettingen echt, en ik snap wel dat je nooit naar de 0 kan, maar zo dicht mogelijk bij de 0 kan terugbrengen. De heer De Gouw. Ja. Het nadeel van uitspraken is dat je ze doet in stukken die je normaal daarna niet leest, waardoor de context waarin uitspraken worden gedaan niet altijd helemaal tot zijn recht komt. Wat ik heb geciteerd is het standpunt dat we een afweging moeten maken, dat in Nederland een afweging wordt gemaakt tussen maatschappelijke en economische belangen enerzijds en de maatschappelijke noodzaken om een aantal maatregelen te versoepelen. En aan de andere kant de volksgezondheidsaspecten en de ankerpunten zoals die door minister De Jonge zijn genoemd. En zoals ook de heer Van Dissel al zei, dan moet je rekenen op een R0 tussen de 0,7 en de 1 en mag in ieder geval niet boven de 1 uitkomen. Wat wij met ons test- en bron- en contactonderzoek en testen doen, is eigenlijk hetzelfde als nu in alle andere landen gebeurt. Wij testen iedereen. Wij doen bij alle bron- en contactonderzoek bij alle positieve mensen het bron- en contactonderzoek. Dus daarin onderscheiden wij ons niet en daarin dragen wij zo maximaal mogelijk bij aan de vermindering van het virus en de vermindering van de verspreiding van het virus in Nederland. Meer kunnen wij niet doen. Als het gaat over de richtlijn voor bron- en contactonderzoek, die dus nu is aangescherpt tot 3 gesprekken die we telefonisch met iedereen hebben, een duidelijke instructie. Mensen ook adviseren om zich direct voordat ze klachten hebben, maar zich niet lekker voelen, ook al temperatuur te meten. Ook de nauwe contacten 14 dagen thuis blijven. Dat zijn gewoon dezelfde beleidslijnen die ook in andere landen gelden. Dus wij doen dat op dit moment maximaal. Maar wat ik eerder heb gezegd is dat wij gewoon een opdracht krijgen om een bepaalde teststrategie. En afgelopen tijd is besloten tijdens de lockdown. We hoeven niet iedereen te testen, want we zien dat de lockdown-maatregelen werken. Maar we gaan vooral testen in de zorg en bij de extra kwetsbare personen. Dus het testbeleid is altijd een gevolg van de strategie die je voert. En nu is voor een strategie gekozen van versoepeling met een aantal ankerpunten. En daar past dus de test- en bron- en contactonderzoekstrategie bij, die we vanaf 1 juni gaan uitvoeren. Dank u wel. Dan kom ik nu bij mevrouw Ellemeet en zij spreekt namens de fractie van GroenLinks. Gaat u gang. Dank u wel en dank aan beide sprekers. Ik heb nog 2 vragen. Ik wilde 1 vraag aan de heer De Gouw stellen en 1 aan mevrouw Kaljouw. Om te beginnen bij de heer De Gouw. Mijn vraag sluit aan bij die van de heer Heijink. Ik denk dat er wel wat verwarring gecreëerd is door eerdere uitspraken, nog los van de context. Als je zegt van dat niemand heeft kunnen uitleggen wat het nut is van intensief bron- en contactonderzoek, dan
ja, dan roept dat wel wat vragen op. Maar goed, we zien nu het huidige plan van het kabinet. En de heer De Gouw zegt, wij gaan nu even intensief bronnen- en contactonderzoek doen als andere landen, omringende landen. Als je kijkt naar de staatjes, het aantal FTE dat we nu hebben voor bronnen- en contactonderzoek op 100.000 mensen, dan bungelen wij helemaal onderaan. Dan hebben wij het laagste aantal FTE vergeleken met andere landen. En mijn vraag is dan ook, met dit plan wat er nu ligt, komen wij dan op het gemiddelde? En is het bron- en contactonderzoek echt even intensief als bijvoorbeeld in Duitsland? Doen die ook maar 3 belletjes in 2 weken? Of hebben die dagelijks contact? Want volgens mij is het aantal uur, ligt dat hoger in Duitsland dan bij ons. Dank u wel, de heer De Gouw. Ja, ik ga even op het tweede deel van uw vraag in. Wat betreft het bron- en contactonderzoek zitten wij op het gemiddelde. Wij testen iedereen. Dus iedereen kan zich laten testen. En bij iedereen die positief test, doen we bron- en contactonderzoek. Dus wat dat betreft kunnen we in het proces niet meer doen dan dat. Waar het gaat over de intensiteit van een bron- en contactonderzoek. En de richtlijnen daarvoor worden opgesteld door het RIVM. Wij weten, er is geen wetenschappelijk onderzoek dat iedere dag bellen beter werkt. Dus je zoekt op basis van ervaring. En zoals de heer Van Dissel zei, wij leren constant. Wij hebben ook ervaringen natuurlijk met bron- en contactonderzoek met andere ziekten, hepatitis, TBC. Dus we weten wat dat betreft wat werkt en wat werkt zetten we in. En dat is dus een keuze die we hebben gemaakt, maar wij volgen dus strikt de richtlijn die er nu ligt. Maar ik vind het belangrijkste dat als je dus kijkt van waar zit nou de grootste winst in, dan zit de grootste winst in iedereen testen en bij iedereen die positief is bron- en contactonderzoek doen. En daarin onderscheiden wij ons niet van het buitenland. Dank u wel. Uw tweede vraag? Nou, mijn vraag, ik heb geen antwoord gekregen op mijn vraag of we evenveel bellen als in Duitsland. Misschien een korte toelichting, de heer De Gouw. Ja, we bellen niet evenveel als in Duitsland. Mevrouw Ellemeet, uw tweede vraag. Dank u wel. Die is aan mevrouw Kaljouw. Ze geeft aan, we hebben een stuwmeer van 690.000. Dat is natuurlijk gigantisch veel. En mijn vraag is er een planning gemaakt over wanneer we dat bijgetrokken willen hebben? En wat zijn de 2 grootste uitdagingen die mevrouw Kaljouw ziet in dit hele proces? Mevrouw Kaljouw. Op dit moment is er geen planning waarin we kunnen laten zien wanneer zeg maar weer bij 0 zijn. Maar u kunt zich voorstellen dat als u de grafiek ziet en u ziet eigenlijk gewoon die enorme zeg maar, daling naar beneden, dan zou je als je weer op hetzelfde niveau terecht zou willen komen, weer die hele daling naar boven door moeten maken. Maar dan schoon je nog niet in gedachten op wat allemaal digitaal kan en wat misschien ook aan het eind van de rit helemaal niet nodig zou zijn geweest. Dat weten we niet precies. Dus die planning is er niet. Ik ben wel bang dat dat een hele poos gaat duren. Ik ben bang dat het een kwestie van een hele lange adem zal zijn. En het zal cruciaal zijn wat er gaat gebeuren als er een tweede uitbraak of uitbraakje komt. Ik hoop echt oprecht dat we dan niet voor een tweede keer een complete lockdown van de reguliere zorg voor onze kiezen krijgen. Want we hebben een robuust systeem en dat kan tegen een stootje. En dat hebben we de afgelopen weken ook echt gezien. Maar er zijn natuurlijk wel grenzen aan. Dank u wel. De heer Koezel, namens Denk. Ja, voorzitter, dank u wel. Dank voor beide presentaties. Ik heb een vraag voor de heer De Gouw. In de eerste plaats complimenten voor de opzet van het onderzoek. Maximaal testen, bron- en contactonderzoek. Hadden we dat eerder willen zien? Ja, graag. Maar beter laat dan nooit, wil ik zeggen. Straks ook sterkte met de uitvoering. In uw presentatie heeft u het over het bron- en contactonderzoek. En op een gegeven moment zegt u bij de bronopsporing dat u alert bent op bijzondere clustering van cases. Ik vraag me af hoe die bijzondere clustering eruit ziet. Dat in de eerste plaats. En vervolgens geeft u ook aan dat op basis van nader onderzoek aanvullende maatregelen genomen kunnen worden. Ik zou me graag willen voorstellen hoe dat er dan uit kan zien. Misschien kunt u dat toelichten aan de hand van een voorbeeld. De heer De Gouw. Ja, dat heeft te maken met de werking van het dashboard. Waar bijvoorbeeld ook wat de heer Van Dissel zei, bewegingen vanuit de ene gemeente naar de andere worden gemeten. Als op een gegeven moment we daar ongebruikelijke patronen in zien, dan worden die op dat moment, zoals de heer Van Dissel zei, geregistreerd als zijnde, nou dat is ongebruikelijk. Als wij vervolgens een week daarna
een aantal positieve besmettingen zien en wij gaan navragen waar mensen zijn geweest en meerdere mensen blijken dan op die plaatsen zijn geweest die ongewone bewegingen zijn geweest, dan kan dat dus een aanleiding zijn om te zeggen, ja wacht even, het is heel waarschijnlijk dat daar een bron zit. En dan gaat het erover, is dat die bron die nog steeds bestaat, dus bijvoorbeeld een club, ik noem maar iets, grote club die zich niet aan de maatregelen houdt, waar dan maatregelen kunnen worden getroffen. En dat is dus wat minister De Jonge noemt het uittrappen van die regionale brandjes. Dus daar moet u aan denken. Het kan ook zijn bij, ik noem maar iets, een universiteit, dat we plotseling veel studenten krijgen en dat we dus bij het brononderzoek proberen na te gaan wat het gemeenschappelijke is. Of je op die manier achter kunt komen waar er nog een bron is die extra maatregelen kan vragen. En dat zijn dan maatregelen die door het openbaar bestuur zouden moeten worden genomen. Dank u wel. De heer Asscher namens de Partij van de Arbeid. Gaat u gang. Mijn vraag sluit aan bij die van de heer Heijink en mevrouw Ellemeet. Want ik heb toch niet begrepen waarom 2 weken na het verschijnen van het protocol dat nu wordt aangescherpt. En dat roept de vraag op of we dan nu ver genoeg gaan. Uiteindelijk is heel ambitieus testen, bron- en contactonderzoek veel kosteneffectiever dan lockdowns en sluitingen. Dus dat roept de vraag op wat u nodig zou hebben als de instructie van het RIVM zou zijn, ga nou maximaal indammen via bron- en contactonderzoek. Dus zorg voor ruimere openingstijden van die teststraten, zodat je niet hoeft te wachten tot de kantooruren van de volgende dag. Zorg dat je wel degelijk blijft bellen zoals ze in Duitsland doen. Zorg dat je mensen veel meer helpt om te isoleren, gratis hotelkamers aanbiedt. Met andere woorden, ik snap dat dit nu weer de nieuwe instructie van het RIVM is, maar die is in de afgelopen 2 weken blijkbaar veranderd. Wat zou u nodig hebben aan FTE's en instrumenten om het maximaal te doen? De heer De Gouw. In de dialoog met het ministerie van VWS is ons 1 ding gezegd, leg jezelf geen beperking op. Binnen de ruimte, tenminste binnen de richtlijn die nu is geboden. Dus een mogelijk tekort aan FTE is nooit een reden geweest om een bepaald plan in een bepaalde richting te schrijven. Wat betreft de openingstijden en dergelijke en de verruiming, wij gaan ervan uit dat als iemand zich meldt, dat hij dezelfde dag of de volgende dag getest wordt. Punt. En als blijkt, en we proberen dat zo goed mogelijk te spreiden. Dus wat we vooral doen is door het aantal locaties te verhogen en alle locaties maximaal te gebruiken. En dat kan dus ook gewoon tijdens winkeltijden tot 10 uur 's avonds. Dus het is niet zo dat we zeggen we werken alleen van 8 tot 5. Wat nodig is nodig. En wat nodig is, dat schalen wij ook op in onze plannen. Voor wat betreft het bron- en contactonderzoek en de richtlijn hebben wij dus nu de berekeningen gemaakt die u net heeft gezien. Omdat de nieuwe richtlijn pas, ja, hij werd gisteravond in de brief genoemd, die is nog niet doorgerekend. Maar dat betekent dus dat wij gaan doorrekenen wat de nieuwe richtlijn betekent. En dat zal ook betekenen dat we daarvoor meer FTE nodig hebben. Nou, dat betekent in de afspraken die wij hebben gemaakt met dat landelijk centrum en in de afspraken die in de regio worden gemaakt. Want ik word nu al door de uitzendbureaus gebeld die zeggen, oh, ik ben door die regio al gebeld en die regio. Kunnen we voor jou ook iets betekenen? Dus iedere regio is al bezig met die opschaling. En we verwerken dus die nieuwe richtlijn. En dat leidt tot extra FTE. En die extra FTE die gaan we inzetten en die worden ook gefinancierd door het ministerie. Dus er is ons op dit moment geen beperking opgelegd. Als de politiek zou besluiten om te zeggen, je moet bij wijze van spreken iedereen 2 keer per dag nabellen. Ja, dan is dat een besluit van politiek en RIVM, wat wij vervolgens moeten gaan uitvoeren, waarbij we dan het effect daarvan moeten gaan berekenen. Maar op dit moment is het zo dat de richtlijn is verbeterd ten opzichte van de eerste. Door die 3 keer bellen en eventueel meer nabellen als mensen daar behoefte aan hebben. Of als wij het idee hebben, de inschatting hebben dat het nodig is om mensen meer te bellen. En dat is dus de manier waarop wij op basis van de richtlijn nu gaan werken. Maar er is dus geen beperking. Maar het is ook niet aan te geven op dit moment wat precies het maximale is. Want het gaat erover wat het optimaal is wat mij betreft. Voorzitter, mijn vraag was dus niet binnen de richtlijn, maar wat dan een verder verbeterde richtlijn zou kunnen zijn. Daar heb ik nu dus ik snap dat er geen beperking is binnen de richtlijn. Ja. Maar de vraag ging eigenlijk, welke richtlijn zou nou maximaal effect kunnen beogen? Ja. Maar misschien had ik hem aan Van Dissel moeten stellen. Ik denk het ook, want de heer De Gouw is natuurlijk wel daarop ingegaan dat op het moment dat er verruiming is, dat daar een nadere berekening, als ik hem zo mag samenvatten, zal worden gemaakt.
Geef ik nu het woord aan mevrouw Van den Berg namens het CDA. Dank u wel, voorzitter. En ook van onze kant dank voor beide presentaties. Ik wil graag een vraag stellen aan mevrouw Kaljou. Dat gaat over de GGZ. In uw sheet gaf u aan dat er nu 49.000 verwijzingen minder zouden zijn. Aan de andere kant heb ik een paar GGZ-instellingen gebeld deze dagen. En dan zegt nou, heel veel zorg is juist doorgegaan omdat wij digitaal dat hebben opgepakt. Dan wel in sommige gevallen met een stukje plexiglas erbij naar de patiënt of de cliënt toe zijn gegaan. En dat het Trimbos Instituut aangeeft dat mensen met psychoses zelfs minder klachten hebben. Dus waar komt volgens u toch dat stuwmeer dan vandaan? Mevrouw Kaljou, gaat gang. Dat stuwmeer in de GGZ is hetzelfde eigenlijk als in de MSZ. Dat is de eerste periode geweest waarin er bijna niet verwezen is geweest door huisartsen. Dat daarnaast de zorg in de GGZ-instellingen zelf gewoon is doorgegaan, dat weten we. En wat we ook weten, dat ook in de GGZ er een enorme vlucht genomen wordt als het gaat om digitale zorg. Dat is heel erg goed. Dus u kijkt naar het aantal verwijzingen wat niet gedaan is in de eerste periode vanuit de huisartsenpraktijken. Dat aantal is 49.000. Dank u wel. De heer Van der Staaij namens de SGP. Gaat gang. Ik heb een vraag voor de heer De Gouw over het testen. Cruciaal is dat er ook dus snel getest wordt. De omschrijving, je hebt klachten die passen bij COVID-19, is best nog wel een beetje ruim. Gaan mensen niet heel makkelijk ook denken, de tijd moet het uitwijzen of het inderdaad COVID-19 is. Dus hoe kunt u daar meer scherpte in krijgen? Dat mensen ook bij klachten dat snel herkennen en daarmee ook echt voor testen kiezen. De heer De Gouw. Er komt een landelijke publiekscampagne waarin de nadruk zal worden gelegd zodra je klachten hebt. En die klachten worden dan bijvoorbeeld genoemd, hoesten, benauwdheid, neusverkouden, last van je longen. Dus gewoon de klachten die passen bij COVID-19 als voorbeeld. Om daarmee richting te geven aan mensen. En de opdracht of de boodschap zal zijn, u hoeft niet naar een arts te gaan, zo snel mogelijk naar de GGD. Als u klachten hebt, is ons algemeen advies blijf binnen. Dus als u die zekerheid wil, laat u testen, want dan weet u wat er aan de hand is. De publiekscampagne wordt op dit moment voorbereid. En die is natuurlijk ook gericht op alle Nederlanders. Dus er zal ook gebruik worden gemaakt van pictogrammen en dergelijke. Om ervoor te zorgen dat echt iedereen bereikt wordt met de juiste boodschap. Dank u wel. Mevrouw Van Brink, 50PLUS. Gaat u gewoon. Ja, voorzitter, dank voor de bijdrage. In een artikel in het AD, daar worden de lezers meegenomen met de discussie over het ziekenhuis zoekt een oplossing voor het stuwmeer van operaties. En daarin zegt het medisch centrum van Erasmus, de heer Batenburg de Jong, die zegt, we hebben een top 50 gemaakt van ernstige ingrepen. We zijn bezig met wiskundige modellen. Maar ik kan me voorstellen dat voor al die mensen die nu kijken het best heel belangrijk is, welke maatstaven worden er nou gehanteerd? Wanneer zou je kunnen rekenen op dat je aan de beurt bent? Welke maatstaven hanteren de ziekenhuizen? Mevrouw Kaljou, gaat u gewoon. Op dit moment wordt er gebruik gemaakt van een zogenaamde urgentielijst. Die, zoals ik al zei, gemaakt is door de wetenschappelijke verenigingen van de Federatie voor Medisch Specialisten. En naast die urgentielijst wordt er ook nog in de ziekenhuis gebruik gemaakt van zeg maar een urgentieclassificatie. Omdat niet iedere patiënt dezelfde patiënt is, ook al heeft hij dezelfde diagnose. Maar ik kan niet genoeg benadrukken dat mensen, als ze denken dat er iets gedaan moet worden, als ze een klacht hebben, bel naar de huisarts en leg het voor. Huisartsen zitten daar echt klaar voor en kunnen heel goed met patiënten samen beslissen of zo iemand doorverwezen moet worden of niet. En moet zo iemand dan doorverwezen worden, dan wordt hij nu behandeld. Dank u wel. Mevrouw Van Es, Partij voor de Dieren. Dank u, voorzitter. Wij krijgen toch wel meldingen van mensen die wegens hun mentale welbevinden binnen de GGZ wel degelijk face-to-face contact nodig hebben. Maar dat er nu toe toch wordt geweigerd of toch vooral veel online plaatsvindt. Volgens de richtlijn die nu is opgesteld wegens GGZ en corona zou dat wel degelijk face-to-face moeten plaatsvinden. Maar schijnbaar gebeurt in de praktijk dat toch onvoldoende. Ik ben benieuwd,
is er een plek waar mensen dit soort meldingen kunnen doen? En zo nee, is het een idee om zo'n soort meldingslocatie of een telefoon bijvoorbeeld, telefoonlijn te starten, omdat die zorgen er wel degelijk leven? Dank u wel, mevrouw Kaljou. Ja, ik herken uw punt zeker vanuit de GGZ. Er is natuurlijk altijd een categorie mensen binnen de GGZ die heel erg graag, en misschien is dat ook wel nodig, face-to-face contact wil. Dat is bepalend voor de kwaliteit van de behandeling die dan plaatsvindt. Die mensen kunnen zich melden. Ik zou toch zeggen, weer beginnen bij de huisarts, dat ze face-to-face contact willen met een POH GGZ. Ze kunnen zich natuurlijk ook melden bij de IGJ als ze denken dat ze onvoldoende behandeling krijgen als het niet face-to-face gebeurt, maar digitaal. En ik ga ervan uit dat dat ook stap voor stap ook verder weer zal worden opgeschaald. De komende weken. En dat zien we ook. We zien ook de aantallen groeien, ook face-to-face contact. Maar ik ben met u eens. De route is nu eigenlijk op 1 digitaal contact en daarna pas face-to-face contact. Dat is een goed punt. Dank u wel. Dan kom ik nu bij de heer Van Haga. Nee, mevrouw Van Kooten, u heeft... Voorzitter, ik heb een hele korte verhelderende vraag over de presentatie van de heer De Gouw. Dat is echt heel kort. Ik kan u dat niet toestaan, want dan willen de andere mensen ook. En het is nog 5 minuten en ik heb nog 3 vraagstellers, dus het spijt me. De heer Van Haga. Mijn vragen zijn allemaal al gesteld, dus ik heb geen vragen. Dus ik geef mijn vraag graag aan mevrouw Van Kooten-Arissen. Dat ziet u, mevrouw Van Kooten-Arissen. Namens de groep Krol van Arissen. Voorzitter, ontzettend veel dank aan de heer Van Hagen. Dat vind ik heel erg aardig van hem. Voorzitter, de heer De Gouw die vertelde in zijn presentatie de mensen die negatief worden getest, die ontvangen een appje of een sms'je. En de mensen die positief worden getest, die worden gebeld. Dus die zijn wel besmet en die worden gebeld. Niet alle mensen hebben een mobiele telefoon. Waaronder veel ouderen. Worden die mensen die, ondanks dat ze negatief getest worden, worden zij dan toch gebeld? Dat wilde ik even helder hebben. De heer De Gouw. Als iemand geen telefoon heeft, is het ingewikkeld. Maar wij vragen dus wel, als mensen zich opgeven voor de teststraat, hoe we met iemand in contact kunnen komen. En uiteraard proberen we daarbij voor de negatieve de meest effectieve weg te kiezen. Maar uiteindelijk moeten wij ervoor zorgen dat iedereen op basis van de contactgegevens die hij of zij opgeeft, ook daadwerkelijk de melding krijgt. Dus wat ik aangaf is voor de 95% van de Nederlanders die een mobiele telefoon hebben en voor de 5% die dat niet heeft, daar moeten wij gewoon uiteraard op andere manieren contact gaan zoeken. En dat kan zijn met bellen of het sturen van een brief. Hartelijk dank. Dan geeft u het woord aan de heer Baudet namens Forum voor Democratie. Gaat u gang. Dank u wel. Ja, er werd zojuist gezegd dat we bewijs zien dat de lockdown werkt, maar dat is natuurlijk niet zo, want we zien alleen dat het aantal besmettingen afneemt en we weten niet wat de oorzaak daarvan is. Het kan ook een andere oorzaak hebben dan de lockdown. We weten überhaupt niet eens of het wel tot minder besmettingen leidt, maar het zou ook tot meer besmettingen kunnen leiden, omdat iedereen thuis zit en elkaar besmet. Dus die correctie wilde ik even aanbrengen. Dat weten we gewoon. Die causaliteit is onbewezen. En mijn vraag is deze. We weten natuurlijk inmiddels wel iets meer over het virus nu. En de reden dat we dit hebben ingesteld, 2-3 maanden geleden, is omdat we ten eerste alarmerende berichten zagen vanuit Italië, andere plekken, dat we dachten, sterfte is heel erg hoog. En 2, overbelasting van de intensive care. We weten nu dat de intensive care capaciteit is opgeschroefd. Daar is geen schaarste meer, is geen krapte meer. En ten tweede lijken we toch te kunnen zien dat het veel minder dodelijk is, veel minder gevaarlijk is dan we oorspronkelijk dachten. En dat laatste punt, daar wil ik graag uw visie op horen. Ziet u ook, als je kijkt naar de mensen die sterven aan corona en de mensen die op intensive care terechtkomen, dat dat een heel beperkte groep is in de samenleving? Of ziet u dat anders? Namelijk mensen die zeer op leeftijd zijn en onderliggende serieuze medische aandoeningen hebben. En zouden we dus moeten concluderen dat het dus een stuk minder gevaarlijk is dan we eerst dachten voor het overgrote deel van de bevolking. En dus daar weer uitvolgend dat we snel weer open moeten als samenleving, omdat het grootste deel van de mensen helemaal geen risicogroep vormt. Ja, dank u wel. En u stelt de vraag aan? Wie de schoen past, trekken hem aan. Dan zou ik zeggen, ik moet even dan kijken. Dan kijk ik naar de gasten en ik zie dat de heer De Gouw het woord vraagt. Gaat u gang. Ja, goed. Ik lijk in ieder geval meer dan mevrouw Kaljou op de heer Van Dissel, wie deze vraag gesteld zou moeten worden. Dat is de reden dat ik hem beantwoord. U weet de piramide van Van Dissel, die heeft hier een paar keer gepresenteerd.
heeft vandaag ook nog gezegd dat 0,3% van alle besmettingen, dus van het totale volume van de piramide zoals we hem nu kennen, nu we meer van het virus weten, dat die op de IC terechtkomen en dat het aantal mensen dat op een gewoon ziekenhuisbed terechtkomt daar een viervoud van is. Dus dat geeft in feite een opbouw van de piramide waarbij het bovenste topje die 1,5% is die dan in het ziekenhuis terechtkomt. Daaronder zien we natuurlijk ook wel ernstige klachten. En die zijn niet, we weten dat mensen met onderliggend lijden meer kans hebben daarop. Daar komt ook steeds meer kennis van. Maar we zien ook dramatische situaties. Onlangs nog op één uitzending volgens mij 2 jonge vrouwen van 24 die al wekenlang ernstige klachten hebben. De jongen van 16 die van niets plotseling op de IC terecht kan. Dus we kennen het virus nog niet zo goed dat we kunnen zeggen we laten het maar los in de samenleving en we schalen alle maatregelen af. We leren het virus steeds beter kennen. Maar we zien ook dat er veel casuïstiek is van mensen die toch zonder onderliggend lijden en vaak met een hele sportieve achtergrond, niet rokend, plotseling toch in het ziekenhuis of zelfs op de IC terecht komen. Dank u wel. Tot slot het woord aan mevrouw Dick Faber namens de ChristenUnie voor uw vraag. Dank u wel, voorzitter. Er zijn ontzettend veel vragen al beantwoord. Dank voor de heldere presentatie ook. Misschien geen vraag, maar een opmerking. Testcapaciteit wordt enorm opgeschaald. Ik hoorde al iets over pictogrammen. Er was net een vraag over mensen die geen mobiele telefoon hebben. Ik denk dat het goed is om bij de hele structuur die nu wordt ingericht ook aandacht te hebben inderdaad voor mensen die laaggeletterd zijn. Toch 1 miljoen mensen in ons land. Mensen met verstandelijke beperking, ouderen zonder telefoon. En ik ga ervan uit dat hier voldoende aandacht voor is, maar ik wil er heel graag nog even een streep onder zetten. En wellicht dat de heer De Gouw daar toch kort nog op kan reageren. Dank u wel. Toch een vraag. De heer De Gouw, gaat u gang. Ja, nee, de precieze inhoud van de publiekscampagne wordt natuurlijk door het ministerie van VWS bepaald. Maar als u vanmiddag die vraag zou stellen in het debat, dan weet ik zeker dat u een positief antwoord krijgt. Omdat gewoon juist is afgesproken vanwege het belang van het grote bereik van deze campagne, dat alle middelen moeten worden ingezet om ervoor te zorgen dat het bij iedereen terechtkomt. Dus ook zoals gebruikelijk in de coronaberichtgeving zullen ook op alle websites de boodschappen in verschillende talen terechtkomen. En daar is ook inmiddels een goed protocol voor ontwikkeld. Hartelijk dank. Dan zijn we daarmee aan het einde gekomen van deze technische briefing. Ik wil de heer Van Dissel in de zaal hiernaast, mevrouw Kaljau en de heer De Gouw hartelijk danken voor uw aanwezigheid, de presentatie en het beantwoorden van de vragen. Hartelijk dank aan de Kamerleden voor uw aanwezigheid en het stellen van vragen. Dank aan de mensen die deze briefing op afstand hebben gevolgd. Dank voor uw belangstelling. Dank voor onze ondersteuning. En dan rest mij te melden dat het debat over de ontwikkeling van het coronavirus vanmiddag om 3:30 gepland staat in de plenaire zaal. Maar houdt u het schema in de gaten vanwege andere activiteiten ook in de plenaire zaal. Ik dank u allen hartelijk en ik sluit deze briefing.